Europa dichterbij. We moeten ons wel zorgen maken, omdat we simpelweg komen van een periode waarin we dat veel te weinig hebben gedaan. Dus op heel veel gebieden zijn we kwetsbaar, hebben we echt problemen die we moeten aanpakken. Vraag, wat is de grootste blinde vlek die Europeanen hebben? En hun antwoord was dat wij dit toch allemaal kunnen doen. Jullie moeten echt voor jezelf gaan zorgen. Maar zonder die Europese integratie zouden we ergens tussen de 3 en de 8% slechter af zijn dan dat we nu zijn. Bijna alle compromissen in Europa die nu worden gesloten zijn acceptabel. En dat is eigenlijk een kunst. En dat is een Europese kunst. Europa is een economische reus, een politieke dwerg en een militaire vorm. Want als je het over Europese integratie hebt, dan heb je het over de vervlechting in Europa van de verschillende bevolkingen. Het lijkt wel alsof eigenlijk de Europese Unie voor iedereen iets anders betekent. En je ziet nu dat Europa weer voor uitdagingen staat, rondom duurzaamheid, dat is de andere, maar zeker ook weer rondom geopolitiek. Daar is het niet voor gebouwd. Kan Nederland nog zonder de Europese Unie? Absoluut niet. En we moeten het ook niet willen. Welkom allemaal. Van harte welkom allemaal bij de allereerste Charge-lezing. En dat ook nog op een hele speciale dag. Wie weet welke dag het is? Ja? Los van 1 november, sorry? Allerheilige. Oké. Die had ik niet aanzien komen, maar dat is wel een hele goeie. Ja? Wie biedt nog wat anders? Het verdrag van Maastricht. Ja, zeker. En natuurlijk de geboortedag van de Europese Unie. En welke dag is beter om de allereerste Charge-lezing af te trappen? Nou, en daar zijn jullie bij. Kun je toch maar even mooi zeggen. Ik wil jullie van harte welkom heten. Ik wil ook de mensen thuis van harte welkom heten. Iedereen die erbij aanwezig is vanuit huis. Fijn dat je er bent. Kijk mee, luister mee. En ik hoop dat je thuis genoeg mensen hebt om na dit evenement ook nog een eigen borrel te organiseren om het vervolgens na te kunnen bespreken. Mijn naam is Gaetana Verla. Ik mag jullie door deze dag heen leiden. Goed even om te weten, er worden vandaag foto's gemaakt. Dus dat is wel even handig om te weten. Er is dus ook een livestream. En ja, het is ook wel een interactieve sessie. Daar moet ik jullie wel een beetje voor waarschuwen. Want het is natuurlijk heerlijk om achterover te leunen en van alles te horen. En dat gaan we zo zeker doen. We gaan zo dadelijk luisteren naar niemand minder dan Arend-Jan Boekenstein met zijn lezing. Over politiek Europa. Droom of daad. En hoe dat ingevuld gaat worden, dat laat ik aan hem. Maar we vragen ook jullie input vandaag. Dus we gaan ook in gesprek. En er is ook voldoende ruimte om straks je vragen te kunnen stellen na de lezing. En daarover in discussie te gaan. Dus voor nu lekker achterover zitten en straks lekker meedoen. Dat is graag wat we aan jullie willen vragen. Goed, genoeg gepraat van mijn kant in ieder geval. We gaan het hebben over waarom deze dag, waarom vanuit Charge. Ik wil heel graag een heel groot applaus voor de directeur van Charge, Perry van der Molen. Dankjewel. Ja, heel erg hartelijk welkom op onze allereerste echte Charge-lezing. Ja, het is een hele bijzondere middag. Ik ben heel trots op, want met deze lezing zetten we heel bewust een stap om de politiek en de wetenschap te verbinden. Want we hebben gewoon Arend-Jan Boekenstein en Anne Strolenberg hier in de zaal. Daar ben ik echt heel erg blij mee. Ja. En ik ben heel blij om te zien dat de mensen thuis meekijken, maar ook dat we hier met zo'n volle zaal in Utrecht zitten om met z'n allen over de toekomst van Europa in gesprek te gaan. Want de toekomst, dat is waar het de komende 2 uur over gaat. Om de lange termijn. En Gaetana zei natuurlijk al, het is niet voor niets dat we dat vandaag doen op 1 november. Want op 1 november 1993 trad het verdrag van Maastricht in werking. En vandaag viert de Europese Unie in principe zijn 31e verjaardag. Gefeliciteerd allemaal. We mogen elkaar daar best mee feliciteren. En wat ik dacht over na en ik dacht, eigenlijk is die Unie nog hartstikke jong. Jonger dan ik. Heel pril, want wat is 31 jaar in zo'n eeuwenlange geschiedenis van Europa? Je zou het bijna vergeten, maar vanzelfsprekend is het bestaan van die Europese Unie eigenlijk niet als je er zo naar kijkt. Niet als je er naar kijkt vanuit het perspectief van de lange termijn. En dat is wat we bij Charge doen. Lange termijn denken zoveel mogelijk ontdaan van de politieke waan van de dag. Ja, want om die waan kun je als politieke beweging als volgt natuurlijk eigenlijk niet heen, want je moet wel meekomen, je moet meegaan. En wij als wetenschappelijk platform kunnen het ook niet altijd even makkelijk, maar wij hebben er wel wat ruimte voor, want het is wel echt in onze doelstelling om op expertise en wetenschap gebaseerde kennis te ontsluiten voor de politieke beweging op de lange termijn in de breedste zin van het woord. Een hele mond vol.
Maar dat is een beetje zo'n soort grand statement. Ik vind het lijkt me goed om daar even 2 activiteiten die wij, nu ik jullie toch allemaal bij elkaar heb, even te spotlighten, te highlighten om dit concreet te maken. Want Charts is dit jaar best een beetje in een stroomversnelling terechtgekomen. We hebben een fantastisch wetenschappelijk medewerker, Marieke. We hebben 2 stagiaires sinds kort, Laurens en Rosalie. Dus met z'n 4 zijn we nu echt wel stappen aan het zetten. En kon ik kiezen wat ik met jullie ging delen. Voor de rest kunnen jullie onze site bezoeken om er meer over te lezen. Maar als eerste noem ik dan een aankomend onderzoeksproject over Europese defensiesamenwerking. Waar we achter de schermen hard mee bezig zijn. Samen met een internationale denktank gaan we juist op basis van de enorme complexiteit die de Vereniging van Europese Krijgsmachten met zich mee zou brengen, een concrete langetermijn roadmap maken met stappen richting hoe kunnen we nou verder. Als we dat willen gaan doen, wat komt daarbij kijken? En dat is een heel complex vraagstuk. We hebben daar veel gesprekken over gevoerd. En als je nou rekening houdt met alles wat er omheen speelt, welke stappen kun je nou echt zetten? Nou, volgens mij ligt daar precies onze taak. Dus daar heb ik erg veel zin in. En als tweede noem ik dan onze podcast Europa Dichterbij. Jullie zagen net de trailer. Ik hoop dat jullie allemaal gaan luisteren, als jullie dat nog niet gedaan hebben. Het eerste seizoen is klaar met 6 experts, waarvan ook eentje in de zaal zit, heel gezellig. En we gaan binnenkort nog met Reinier van Landschot, onze andere Europarlementariër, een epiloog opnemen. Dus dan gaan we terugkijken, wat hebben al die experts nou gezegd en wat kun je ermee als politiek. Dus als jullie allemaal die eerste 6 gaan luisteren, dan kunnen jullie samen terugkijken met Reinier binnenkort. Zou ik een goede deal vinden. En deze podcast die laat ook onze ambitie zien om op onze 2 thema's, democratische vernieuwing en Europese integratie, een breder wetenschappelijk platform te zijn. We maken kennis over democratie en Europa laagdrempelig toegankelijk. Ja, en in Europa Dichterbij, de podcast dus, daar laten we echt de wetenschappers aan het woord over Europa, over zijn krachten en zwaktes, want we sturen daarbij niet. Dat is ook echt onze rol. Wij brengen echt die wetenschap naar de politiek. Die brug slaan wij. Goed, dat even iets meer. Ik heb toch even een moment gepakt om iets over ons te vertellen. Maar vandaag gaat natuurlijk Arend-Jan Boekenstein deze brug voor ons slaan. En jullie kennen hem waarschijnlijk, misschien allemaal als historicus, een expert op het gebied van internationale betrekkingen. Maar nog veel waarschijnlijker natuurlijk als een veelgehoorde stem in het medialandschap. Want met de podcast waar Arend-Jan bij betrokken is, maakt hij complexe vraagstukken toegankelijk en relevant voor een heel breed publiek. Want je hebt een heel groot bereik. En dat is echt een kunst op zich, om dat toegankelijk te doen, om dat bij de mensen te brengen. En ik ben heel trots dat wij hier vandaag van die kunst mogen genieten in jouw lezing. Arend-Jan, zometeen neemt hij ons onder andere mee langs de huidige stand van zaken in Europa. En natuurlijk doet hij dat op het moment, dat weten we allemaal, voelen we allemaal denk ik, dat er wereldwijd echt ontzettend veel op het spel staat. Ik zou er graag een uitsluitend optimistisch verhaal over houden. Maar dat is moeilijk. En om eerlijk te zijn lig ik daar echt oprecht wel eens wakker van. Mijn vriend zit hier ook in de zaal, die mag je dat bij de borrel vragen. Het is niet naast de grote conflicten die we natuurlijk hebben, dan heb ik het over Gaza en Oekraïne, waar steeds meer landen bij betrokken raken, heb ik het dan natuurlijk ook, kunnen er ook niet omheen. Heel binnenkort hebben we de Amerikaanse presidentsverkiezingen. De uitkomst daarvan zal linksom of rechtsom grote gevolgen hebben voor Europa op de lange termijn. Want hoe gaat die wereldorde verder verschuiven? Wat zal dit betekenen voor onze veiligheid, onze eenheid, voor de economische stabiliteit die we in Europa proberen op te bouwen? Dat is echt spannend. En dan gebruik ik daar een lief woord voor om dat uit te drukken. Het is echt heel spannend, denk ik. Arend-Jan heeft mij beloofd dat hij ons mee zal nemen in zijn visie op juist deze grote vragen en dilemma's. Hij zal laten zien wat er voor de EU op het spel staat en waarom wij juist nu stevig moeten nadenken over onze rol in de wereld, maar ook over onze verantwoordelijkheid en over onze ambities dichter bij huis. En meteen na zijn verhaal spreekt hij hier dus over met jullie allemaal samen, met Anna Strolenberg, onze Europarlementariër. En natuurlijk, jij kan als geen ander vanuit de Brusselse politieke realiteit daarop reflecteren, samen met jullie. En daarmee dus de politiek en wetenschap in dialoog vandaag. Want dit verjaardagsfeest van de Europese Unie, deze chartslezing staat in het teken van verbinding tussen wetenschap, maatschappij en politiek. Ik nodig jullie dan ook allemaal van harte uit om deel te nemen aan het gesprek, om mee te praten. Want met Volt blijft Charts dromen van een Europa dat de uitdagingen van vandaag en morgen sterk aan kan en samen sterker is. En ook ik persoonlijk blijf dromen van een Europa dat zijn waarden en idealen niet uit het oog verliest. Ook al kan het natuurlijk soms zijn dat pragmatische stappen nodig zijn. Dus ik hoop dat jullie allemaal met open vizier luisteren, reflecteren, dromen en straks mee in gesprek gaan over wat er nodig is voor het Europa waarin wij willen leven. Beste mensen, geniet van de komende 3 kwartier. Mag ik nu een ontzettend warm applaus voor de spreker van de allereerste chartslezing, Arend-Jan Boekenstein.
Ja, dames en heren, doet mijn microfoon het wel? Ik geloof het wel, hè? Ik moet jullie wel zeggen dat ik me een beetje een alcoholist voel in een gezelschap van geheel onthouders. En ik zal je dat uitleggen, want ik ga namelijk praten over de kracht en zwakte van het federale model. Want Volt is natuurlijk een federale partij. Maar dan moet ik jullie wel iets opbiechten. Je moet toch een beetje eerlijkheid in je leven betrachten, vind je niet? Ik was, toen ik zo oud was als de meeste Volters, 30. Ik had net een aanstelling bij de Universiteit Utrecht gekregen, wat trouwens godsonmogelijk was. Er was geen enkele baan geweest voor 6 jaar. Ik ben de lid van de Lost Generation. Hè? En ik wilde de krant veroveren, het NRC Handelsblad. En ik schreef allemaal stukken en ik had op het European University Institute gewerkt bij Alan Steele Millward. Dat was de man die zei, dat federalisme, dat is allemaal onzin. Dat komen wij in de archieven niet tegen. Het ging allemaal om pure, keiharde nationale belangen. Nou, dat schreef ik ook allemaal in de krant. Ik werd dus bekend eigenlijk als euroscepticus. En nou sta ik hier. Het leek me toch maar goed om het maar eerlijk te zeggen. Vind je niet? Maar goed, ik kan dat misschien toch wel een beetje redden nog. Want ik ben namelijk toch, door alle shit waar we nu in zitten, vind ik het toch wel heel goed om over dat federale model te praten. En ik denk ook dat de kracht misschien toch wel groter is dan de zwakte van het federale model. Maar dan moeten we er wel diep op ingaan, denk ik. Ik zal mijn water wegzetten. En dan zullen we eens even gaan beginnen. Kijk, vind je dat nou niet prachtig? Politiek tussen droom en daad. Europa nu of nooit. Nou, dit wilde ik met jullie gaan doen. Hè? De vraagstelling is een federaal Europa beter in staat om de problemen te lijf te gaan dan het huidige hybride model wat we hebben? Hè? En dat wilde ik eigenlijk met 3 deelvragen doen. Eerst, wat is nou eigenlijk de kracht en de zwakte van het federalisme? Federalisme is namelijk ook bloedlink. Hè? Kan er ook toe leiden dat mensen elkaar met messen te lijf gaan en dat het uit elkaar breekt. En daar gaan we ook over praten. Maar het heeft ook hele aantrekkelijke kanten. En hoe ver zijn we... Vervolgens gaan we als tweede ding doen van hoe ver zijn we gekomen met het huidige niet-federale Europa. En ik denk dat dat niet zo vreselijk ver is. Dat is weer een argument voor een partij als Volt. Het zou anders moeten. Hè? Snap je? Dus eerst de kracht en zwakte van het federalisme. En dan het punt van hoe ver zijn we eigenlijk gekomen met het hybride model. En dan, dat niet zo ver zal ik je laten zien. Hè? En dan doe ik het relevante. Zou het federale model ons verder brengen? Nou, mochten er nou hele intelligente mensen in het publiek zitten, dit is natuurlijk een imperfect link hier. Hè. Het kan heel goed zijn dat er allemaal andere redenen zijn waarom het niet gelukt is met het huidige hybride model. Maar we moeten ergens beginnen met onze redenering. Hè. En ik probeer dus aannemelijk te maken dat het debat over het federalisme toch wel heel relevant is in deze moeilijke tijd. Nou, laten we maar eens beginnen. We beginnen eerst met de theorie, kracht en zwakte van het federalisme. Je moet goed bedenken, in de jaren 50 had je dus onder intellectuelen daar grote debatten over. Hè? Met Henri Brugmans. Hè? Niemand kent dat nu nog. En die hadden hele debatten. Ook in de Tweede Kamer waren er Kamerleden die geloofden in het federale model voor Europa. Churchill had daarvoor ook die lezing gehouden waar de Verenigde Staten van Europa aanprees. Hè? Het was een beetje onduidelijk of dan Engeland daar ook bij zou moeten zijn. Maar dingen zijn allemaal gebeurd. Nou, wat is nou de theorie daarachter? Het grote verschil tussen een federatie en gewoon samenwerking is dat een federatie wordt de soevereiniteit gedeeld door het federale centrum en de deelstaten. Als we naar de Bondsrepubliek Duitsland gaan, dan is er dus een grondwet nodig om de competenties vast te leggen van de deelstaten, maar ook die van het centrum. Als je samenwerkt, hoef je dat niet vast te leggen. Daar heb je geen grondwet voor nodig. Dan begrijp je gelijk ook de gevoeligheid van die grondwetsdiscussie in Europa. Weet je nog? Ja goed, ik ben een oude man, ik heb het allemaal meegemaakt. En toen zeiden mensen als ik ook van ja, maar een grondwet dat hoort bij een staat. En Europa is geen staat. Ik heb verschillende artikelen geschreven waarin ik dat uitlegde. Hè? Ik ben nu van mening veranderd, dus wees niet ongerust. Met andere woorden, de soevereiniteit wordt gedeeld in een federatie. Hè? En het centrum en de deelstaten hebben dus een eigen bevoegdheid die niet zomaar kan worden ingeperkt. Want het is namelijk constitutioneel verankerd. Hè? Dus een bondstaat heeft een gemeenschappelijke bindende grondwet. Hè? De Bundesverfassung in Duitsland. Een statenbond, ja, dat is eigenlijk niks.
Dat is gewoon samenwerking tussen onafhankelijke staten. En er wordt helemaal geen soevereiniteit gedeeld. Je kunt er dus ook van af. Je kunt elkaar heel goed belazeren natuurlijk. Want er valt niks vast te pinnen. Hè? Dus dat is even het theoretische verschil. Nou, dit is eigenlijk een hele moeilijke discussie. Want als een Engelsman praat over federal, of een Amerikaan, dan heeft hij het over verschrikkelijke, verstikkende centralisering. Hè? Het hele debat, nu ook met Trump, gaat over dat vreselijke, perfide Washington moet niet denken dat ze iets te zeggen hebben in de deelstaten. Het is een heel belangrijk debat in Amerika. Hè? En ook de eurosceptici in Londen, die zijn tegen centralisme, dus tegen Brussel. Hè? Maar voor de Duitsers is het decentralisatie. Je kunt natuurlijk heel goed het federale model toepassen, waarbij dus Beieren, de deelstaat Beieren, heel veel bevoegdheden heeft. Onderwijs wordt bepaald door Beieren en niet door Berlijn. Het is trouwens leuk als je ooit nog Thierry Baudet wil overtuigen van het federale model. Kun je ook zeggen van ja, maar wat gek dat je er eigenlijk tegen bent. Want je kan met het federalisme een zwak centrum maken en hele sterke deelstaten. Dat kan. En dan zou je nog steeds een echte Europese regering in het centrum hebben en ook een echt Europees parlement. Hè? Dus het parlementaire model. Alleen de nazistaten hebben behoorlijk wat bevoegdheden. Maar die weg kiezen de populisten natuurlijk niet, omdat het gewoon toxic is, het woord federalisme alleen al. Alleen in deze zaal kan je dat zeggen zonder dat je tomaten om je oren krijgt. Nou, je ziet het ook. De Amerikaanse federalisten, Hamilton, die wilden een sterk federaal bestuur. En de federalisten in Zwitserland, die wilden juist de kantons sterk houden. Dus je kunt ook, als je wilt decentraliseren, het federale model gebruiken. En nu komen we tot de essentie. We hebben dus aan de ene kant solidariteit. Dat gaat via het centrum. Waarbij je dus bijvoorbeeld ook geld zou kunnen schuiven. Hè? En aan de andere kant autonomie. En beide zijn natuurlijk legitieme principes. Hè? Niet alles hoeft door Brussel geregeld te worden, toch? Maar het zou wel fijn zijn als er solidariteit zou zijn tussen de staten. Dus met andere woorden, het is eigenlijk een heel verstandige ideologie. Die eigenlijk niet ideologisch is, maar heel pragmatisch. We willen voorkomen dat er een excessief centralisme is. De macht van de Europese regering moet begrensd zijn. Ook constitutioneel verankerd. Maar ook tegen excessief decentralisme. Want we komen natuurlijk niet verder met elkaar als Orbán gisteren weer dus die UNRWA-resolutie heeft gevetood. Dat is natuurlijk hopeloos waar we mee moeten werken met die nationale veto's. We komen daar nog op terug. Oké, dus dat is toch wel, als je er zo in verdiept, wel iets heel interessants. En ik begrijp wel dat Volt daar geïnteresseerd in is geraakt. Want het is een rechtmatigheid van solidariteit, maar ook van autonomie. Je kunt dus de autonomie van de deelstaten veiligstellen, wat verstandig is. Maar er moet ook solidariteit zijn in het centrum en slachtvaardigheid. Hè? Dus het is eigenlijk een hele genuanceerde positie. Nou, het heeft hele aantrekkelijke kanten. De grote denker van Nederland, Thierry Baudet, dat is de grootste denker, die heeft gezegd er zijn twee entiteiten die het meest democratisch zijn. Dat is de nazistaat en dat is de federatie. Dat staat ook in zijn proefschrift. Daar heeft hij warempel gelijk in. De nazistaat, dat leren op de lagere school. Een nationale regering, een nationaal parlement. Nou, een federatie heb je een echte Europese regering en een Europees parlement. En als je dus als het parlement de regering naar huis kan sturen, zouden we allemaal naar Anna kijken bij het Europese Nieuwsuur. En zo denk ik, oh, lukt het Anna om die jongens en meisjes daar weg te sturen? Wordt het heel spannend van, hè? Nu kijken we alleen naar Laurens 's avonds, omdat we weten dat Laurens die kan in een coalitie de regering naar huis sturen. Hè? Dus dat is het probleem van het huidige hybride model. Dat het heeft niet echt tanden. Hè? Maar goed. Oh, er wordt gebeld door Jean Monnet, misschien. Ik weet het niet. Nou, het is bovendien ook een hele heldere structuur. Een echte Europese regering, een echt parlement. Ja, dan is er geen democratisch tekort meer. Weet je nog, tijdens de eurocrisis werd er met miljarden geschoven. Dat bleef buiten het Europees parlement. Dat ging via de Raad. Dat is natuurlijk een beetje raar als je zoveel miljarden schuift en er is geen echte democratische controle op. Wouter Bos schreef dat toen ook in zijn boekje. Ja, hoe lang kunnen we daar nog mee doorgaan dat we dit soort dingen doen? Met de beste intenties, maar het is
niet echt democratisch verankerd. Hè? Ook weer een argument voor Volt, hè, voor een federatie. En dan komt er nog wat. Ook als je hele heterogene politieke eenheden hebt in een staat, hè, noem maar wat, Spanje met Catalonië of Engeland met Schotland, hè, dan is eigenlijk ook het federale model heel flexibel om die rechten van die minderheden vast te leggen. En dat kan je zelfs doen zonder gevaar van afscheiding, als je het wijs en intelligent doet. Als je het heel erg centralistisch aanpakt, dan knalt het natuurlijk. Hè? Daar kom ik nog op terug. En verder, en dan komen we bij Montesquieu en Madison, het federalisme beperkt ook de macht van het centrum, hè, via de grondwet. En ook van de deelstaten. Dus het kan ook excessief machtsmisbruik van een Europese regering voorkomen. Dus ook daar zit toch wel enige diepgang in, zou ik willen zeggen. Nou, dan komt het beroemde argument van Hannah Arendt. Hè. Een Verenigde Staten van Europa zou oorlog kunnen voorkomen. Dat speelde overigens ook bij de verzetsgroepen, zowel in Nederland, maar als ook in Duitsland. Hè. Waarom hebben we die verschrikkelijke oorlog? Dat komt omdat we nazistaten hebben. En nazistaten betekent, dat leidt altijd tot oorlog. Want die nazistaat heeft een nationale oriëntatie. En dat botst met andere nazistaten. En daar komt gedonder van. Hè. Ook Kant zat natuurlijk aan dat punt. En natuurlijk het laatste argument. Ja, een federatie heeft veel meer slagkracht. Moet je toch eens voorstellen als Europa met één stem zou kunnen spreken. Hè? Ook met buitenlandse politiek. Dan wordt er wel op gelet. Nu is het heel vaak zo. Ons beleid ten aanzien van Israël is eigenlijk non-existent in Europa. Omdat de Europese lidstaten fundamenteel oneens zijn over het standpunt ten aanzien van Israël. Daarmee zeg ik niet als je er een federatie van maakt dat dat gelijk opgelost wordt. Want ja, die verschillen zijn er niet voor niks. Die zitten heel diep. Dus dat maakt de discussie ook zo moeilijk. Goed, en nou komt even een donkere kant. Ik heb onder jullie stoel allemaal een envelop gelegd met een valiumpil erin. En ik zou aanraden om dat nu maar even te slikken. Want dit is niet iets wat je nou op een Volt-congres vaak te horen krijgt. Hè? Ik hoop niet dat dit gestreamd wordt, overigens. Nou ja, kijk, zo dacht ik erover toen ik 30 was. Hè? En dan schreef ik allemaal stukken. Ja, jongen, het federalisme, dat kan in Amerika werken, want er is een gemeenschappelijke taal. Er zijn mensen die hebben een gemeenschappelijke vijand, namelijk de Britten. Het was een kolonie van de Britten, weet je wel. Ze hebben gemeenschappelijke gebruiken ontwikkeld. En dat betekent dus dat er eigenlijk een Amerikaanse identiteit bestaat. En Europa mist dat. En dan zat ik ook nog, ging ik een beetje intelligent lopen doen. Dan zei ik van de Franse identiteit is eigenlijk een soort negatie van de Duitse. Want de Fransen zijn doodsbang voor de Duitsers. Die hebben er 3 keer last van gehad. 1817, 1914, 1940. Dus de gedachte dat dat gezellig wordt in zo'n federatie met landen die zulke tegengestelde gevoelens hebben, dat gaat er niet worden. Dat soort dingen zei ik toen. Hè? En dat schreef ik ook op. Maar ja, ik ben een beetje gaan twijfelen. Namelijk, als je kijk, vroeger zei ik dus, Europa is geen staat en zal het ook nooit worden. Hè? Maar toen ging ik veel lezen over de geschiedenis van Frankrijk. En ja, dat wist ik eigenlijk niet zo goed. Dat kreeg ik een beetje als cadeautje van de universiteit. Als je een nieuw college doet, dan moet je weer heel veel lezen en zo, weet je wel. En toen las ik dus, jongens, in 1880 in Frankrijk. Het woord l'État betekende geen staat. Maar dat betekende de regio, de lokale regio waar je uitkwam. Met andere woorden, er was geen Franse staat in de beleving van mensen. Er waren ook verschillende talen, Bretons en Argot. En die mensen hadden niet zoveel met elkaar. Het centrum was er natuurlijk wel, dat was ook wel een idee van Frankrijk. Maar de lokale oriëntatie was veel groter dan nu. Ja, toen dacht ik, toen ik dat las, van ja, maar als dat zo is, dan zou je Europa ook kunnen zien als de natuurlijke schaalvergroting, hè, wat je ook hebt gehad met staatvorming. En dan is het misschien toch niet wezenlijk anders. Hè? Ik kan er nog veel meer over zeggen, maar ik doe het niet. En nu komt weer een negatieve gedachte. We hebben nu verzorgingsstaten. Hè? Nou, er is niets zo egoïstisch als een verzorgingsstaat. En om dat te laten opgaan in een eenheid is zo lastig. We kunnen al niet eens met vluchtelingen omgaan omdat we een verzorgingsstaat zijn. Hè? Dus je kan makkelijker een federaal Europa maken in 1880
dan nu. Want die verzorgingsstaat maakt het nog veel lastiger. Nog een nare opmerking. Er is geen begin van een politieke meerderheid, jongens, in Europa voor een federaal Europa. Ik vrees dat dat wel waar is. Dat is er niet. En nog iets anders. Stel je voor dat je een federaal model toch zou doen. Als dat niet gedragen wordt door het volk, is het een recept voor opstanden. Ik zal je een voorbeeld geven. Stel je voor, er komt oorlog met Poetin. En we integreren meer. Hè. Dat zag je bij de Duitse eenwording ook, 1870. Er was nog een oorlog met Frankrijk voor nodig om het helemaal af te ronden. Dat ging niet via de economische route. Het Zollverein was niet voldoende. Het vereiste echt een bloedige oorlog. Hè. Nou ja, luister eens. Stel je voor dat we dat doen en we gaan dan meer integreren richting federatie. Nou, dan gaat Brussel zeggen van, zeg Italië, deelstaat, dat gaat niet goed bij jullie. Dan moeten ze even flink bezuinigd worden of wat dan ook. Dan is het natuurlijk een godsend voor elke populist om zich tegen Brussel te keren. Ik hoop dat jullie dat met me eens zijn. Dat is natuurlijk wel echt zo. Hè? Ik bedoel, dan hebben we een fantastische knuppel, hè, om mensen mee te slaan. Sterker nog, laat ik het nog provocerender zeggen, in dit deftige gezelschap. Stel je voor, je wil Kamerlid worden. Want ja, je verdient toch 2 keer zoveel als op de universiteit. Hè? Ik kan me heel goed voorstellen dat je dat wilt. En je bent volstrekt niet ideologisch. Het gaat je gewoon om macht. En ik kan je vertellen, dat komt veel voor. Dan is het dus zo dat mensen moeten zo gek zijn dat ze op je stemmen. Nou, dan gaan we lekker zondebokken natuurlijk. Hè. Dat gebeurt door de hele geschiedenis heen. We get the vote out. Hè. En er zijn mensen die ons bedreigen en ze stinken ook een beetje. Dat soort dingen, van die hondenfluitjes, hè, dat doen we. Maar ook als het dan eens een federatie is. Het ligt allemaal aan Brussel. Het is een schande. En dan, nou, je voelt al dat de Mussolini's weer opstaan. Hè. Dus daar moet je wel over nadenken. Het moet gedragen worden. Maar de Duitse eenwording toont dat een oorlog wel zou helpen. Dus als ik Volt was, dan zou ik proberen die oorlog te stimuleren. Oké, nou nog even 1 zwarte dia en daarna beloof ik dat ik heel keurig zal zijn. Als je eenmaal een federatie hebt, dan moet je wel bedenken dat het ook tot enorme spanningen kan leiden. Amerika, de burgeroorlog, hè? Een heel mooi voorbeeld. Nigeria is totaal uit de hand gelopen. Zwitserland ook, hè? Nu is het ook heel gedecentraliseerd. Singapore werd uit de Maleisische Federatie gegooid vanwege raciale spanningen. En dan heb ik nog al die dingen in Zuid-Amerika waar ik je mee zal vermoeien, maar ook in Afrika. Dus het is echt zo dat als het niet wordt gedragen door het volk of als de entiteiten te divers zijn. Ik ging dan altijd de socioloog Hofstede aanhalen, die liet zien dat dus in Europa het buitengewoon divers is. Hè? De verhouding staat-burger is in Italië wezenlijk anders dan in Nederland. Hè? En je kan je voorstellen dat het natuurlijk problemen geeft met integratie. Hè? Als je de staat niet vertrouwt, en dat is in Italië in hoge mate het geval, hoe kan je dan integreren met zo'n staat? Hè? Dat zijn dingen, daar maakte ik vroeger enorme problemen over. Nou, dan gaan we nu gewoon eens kijken hoe ver zijn we gekomen met het huidige hybride model. Wat hebben we daarmee kunnen doen? En ik geef eerlijk toe, we weten natuurlijk niet of het met federalisme beter zou zijn gegaan. Maar we gaan daar toch proberen iets over te zeggen. Nou, economisch. Ja, we hebben dus veel minder groei dan Amerika. Hè? En dat komt natuurlijk omdat Big Tech is in Amerika en bij ons alleen bij ASML. En dat heeft een directe relatie met de fragmentarisering van de gemeenschappelijke markt. Wij praten wel over een gemeenschappelijke markt, maar die hebben we helemaal niet. En het is een grote schande. Want daarmee hebben we dus heel veel geld laten liggen. En dat komt dus omdat die nazistaten belazeren de zaak. Hè? Die proberen hun eigen heilige huisjes te beschermen. Het heeft ertoe geleid dat we dus veel minder groeien dan Amerika. Nou, we hebben dus geen enkel tech-concern, met uitzondering van ASML. Maar we hebben ook geen gemeenschappelijke markten eigenlijk. Zelfs bij producten zijn er uitzonderingen. Diensten al helemaal niet. De Bolkestein-richtlijn, weet je nog. Geen digitaal, geen energie. Het is treurig. Hè? En we hebben ook geen kapitaalmarktunie. Moet je je voorstellen, in Amerika kan je zo gemakkelijk geld lenen. Ook venture capital, hè? Durfkapitaal. Kan niet. Je kan geen durfkapitaal in Rome ophalen als je in Amsterdam een start-up doet. En daar doen we onszelf dus vreselijk mee tekort. En de reden is dat onze banken
dwars liggen. Die beschermen ook hun eigen posities. Hè? En ook dus als je praat over, ik was laatst bij de AFM, en die legt dan dus uit dat de nationale toezichthouder en de Europese, die maken gewoon al jaren ruzie met elkaar. En we komen geen steek verder. Dat vind ik wel een indicatie, hoor, dat het federale model beter zou werken dan dat geëmmer wat we nu hebben. We hebben ook geen energieunie. Hè? Hier, EU-bedrijven krijgen 80% minder venturekapitaal dan Amerikaanse bedrijven. Iedereen kan bedenken dat dat stom is, toch? En dan zijn de energiecrisis, we waren dus totaal afhankelijk van het goedkope gas van Rusland. Ja, en nu zijn we dus helemaal in de problemen gekomen, omdat we vreselijk hoge energieprijzen hebben. En we ook letterlijk aan het deindustrialiseren zijn. Hè. Er worden Volkswagen-fabrieken gesloten. Het is echt indrukwekkend. Nou, we kunnen het wel. Dit is weer een positieve, de arbeidsproductiviteit. En dan zie je dat 1890, hè. Amerika is dus 100. Hè. Nou, we hebben het toch best aardig gedaan tot en met, grofweg 2000. En toen is het echt, dit is een prachtige indicatie, die blauwe neergaande lijn, dat we het niet goed doen. We doen het niet goed. En dat heeft alles te maken met die fragmentarisering van die gemeenschappelijke markt. Conclusie, economische problemen. EU kent lage groei. We hebben geen enkel tech-concern, behalve ASML. We hebben knalhoge energieprijzen. We hebben minder durfkapitaal. De gemeenschappelijke markt is niet af. Dus ik zou zeggen, een federatie zou wel helpen op al die terreinen. Het kan zijn dat het knalt, maar het is een debat waard. Vind je niet? Nou, hoe ver zijn we gekomen qua veiligheid? Nou ja, de Russische defensie is gegroeid met 360% sinds 2000. De Chinese met 596%. De Amerikaanse defensie is gegroeid tot 60%, maar die begonnen natuurlijk al heel hoog. Hè? En de EU-defensie was gekrompen of stabiel tot 2015 en is toen pas gaan groeien. Maar ja, voordat je je eigen satellieten hebt en je eigen transportvliegtuigen, dan zijn we 10, 15 jaar verder. En dat is een probleem, dames en heren, omdat Trump president gaat worden. Ik lig daar dus ook wakker van, net zoals Barry. En dan blaast hij misschien wel de NAVO op en dan hebben we dus die satellieten niet. Hè? Dan moeten we dus smeken met de Amerikanen. Oké, we beloven dat we meer geld hebben, maar zouden we alstublieft uw satellieten mogen gebruiken? En als dat niet kan, ja, dan weet ik het ook niet meer. Dan weet ik het echt niet meer. Hè? Hier zie je de militaire uitgaven. Amerika dus heel hoog. En Europa, dat is een beetje stabiel gebleven. 2020. Nu gaat het wel wat beter. Maar het is toch echt een probleem. Bovendien, als je erin duikt, de mensen kunnen niet met elkaar communiceren. We maken 8 soorten tanks. Het is allemaal van een... Ik zal je één ding vertellen, niet verder vertellen. Ik treed ook wel eens op voor de defensie-industrie. Je hebt geen idee wat voor een lethargische club dat is. En weet je hoe dat komt? Toen ik Kamerlid was het ook. Ze komen gewoon naar je kamer toe en dan smeken ze dat ze een Corvette kunnen verkopen. Hè? Dat we helemaal niet nodig hadden. Met andere woorden, omdat defensie een uitzondering is op de gemeenschappelijke markt, het verdrag van Rome, kan je gewoon lekker nationaal blijven zooien. En dan ga je lekker naar Laurens toe, van ik wil een Corvette kwijt en zo. En zou je dat niet willen regelen voor me? Want er is nauwelijks concurrentie, omdat het een uitzondering is van de gemeenschappelijke markt. Echt ongelooflijk stom. Het moet heel snel veranderen. Nou, en dat allemaal, jongens, terwijl de Russische beer brult. Hier zien we dus dat die blauwe staafjes, en daaronder zie je de landen, dat veel mensen ervan overtuigd zijn dat het misgaat met Poetin. Hè? En waarom? Poetin maakt veel meer wapens dan hij nodig heeft voor Oekraïne. Why the hell is that? Dat is toch een enge gedachte. Waarom doet hij dat? Hè? Dus mensen zijn heel bang als Trump het komt, dat hij dus op een akkoordje gaat maken met Poetin. En dan vervolgens dat Poetin in de Baltische Staten wat gaat doen. Hè? Dus de angst neemt echt toe. En dat doen we terwijl we dus weten dat Europa te weinig defensie heeft. Conclusie, veiligheid. De EU mist satellieten. Strategic lift, dat zijn van die grote transportvliegtuigen. Radarvliegtuigen, tankervliegtuigen. Kijk, een federaal Europa zou natuurlijk kunnen leiden tot taakspecialisatie. Een onderwerp waar je niet over mag beginnen nu. Ja, we moeten alles hebben, zeggen ze dan, weet je wel. Het zou natuurlijk kunnen als je federaal... En standaardisatie is wel... Het is toch wel leuk als de walkie-talkies met elkaar kunnen praten. Lijkt mij handig. Hè? Maar goed.
Oké, het federaal model blijft dan bloedlink, want het kan uit elkaar ploffen. Hè. Ik hoop wel dat jullie dat ook echt... Dat is nog wel het element van euroscepticisme dat ik heb behouden. Het kan echt uit elkaar knallen. Simpelweg omdat populisten het heel gemakkelijk kunnen gebruiken, hè, als argument van we moeten eruit. Maar het is dus toch interessant. Hè. Kijk, dit is eigenlijk mijn argument. Kan Europa al deze dingen bereiken zonder het federale model? We hebben dus die kapitaalmarktunie, zo ongelooflijk belangrijk. Ik heb daar met die mensen gesproken. Het zit muurvast. En ook als mensen zeggen, nou, het komt wel goed, nou, daar ben ik sceptisch over. We zijn er heel goed in om dat niet op te lossen met elkaar. Hè? Nou, die gemeenschappelijke markt heeft allemaal gaten. En dat is natuurlijk ontzettend jammer. Hè? Je kunt soms ook artikelen lezen, dan wordt het vertaald in interne tarieven eigenlijk. Hè? Door al die nationale protectionisme. En soms lopen die tarieven dan als het omrekent tot 50-60%. Ik vond zelf in de archieven, bij het verdrag van Rome, dat dus Renault en Peugeot praten dan met Mercedes en Volkswagen. Laten we dan met elkaar afspreken dat we alleen de modelletjes naar elkaar exporteren waar we geen last van hebben. Toen dacht ik van ja hoor, dat zijn weer kartelafspraken natuurlijk. Hè? Dat is later wel beter geworden, hoewel de prijzen van auto's nog steeds uiteenlopen, wat ook wel geen goed teken is. Hè? Nou, we moeten natuurlijk veel meer geld investeren in veiligheid, maar ook in die groene transitie. Kijk maar wat er allemaal gebeurt in Spanje weer. Hè. Nou, dat vereist natuurlijk gemeenschappelijke leningen. Dat is goed gegaan met COVID. Kijk trouwens even naar Spanje, wat die met het COVID-geld gedaan heeft. Spanje groeit met 5-6%. Dat is echt heel indrukwekkend. Niemand spreekt daarover, maar dat is echt een heel mooi voorbeeld van waar dat gelukt is. In Italië zijn natuurlijk weer zorgen over hoe dat geld is besteed. Dat moet ik ook eerlijk aan jullie toegeven. Nou, migratie moeten we absoluut Europees oplossen. Wat ik wel leuk vind is dat de huidige regering dat ook ontdekt. Hè? Die ontdekken nou via een hele moeizame route dat eigenlijk alleen maar Europa dat kan oplossen. Ik kan er wel van genieten. Hè? Ik kan er wel van genieten. Nou, we moeten zo snel mogelijk een Europese zuil binnen de NAVO hebben en dan smeken bij Trump of we die satellieten van hem nog mogen gebruiken. Ik hoop dat dat goed gaat. We moeten, denk ik, dat Draghi-rapport vond ik toch wel ongelooflijk interessant. En ook dat Letta-rapport. En ik denk, in een wereld waarin China nu zo machtig is, en Amerika zeker ook, zullen we toch moeten werken aan Europese kampioenen. Ik zeg je er heel eerlijk bij, het is een vreselijk dilemma. Want dat betekent namelijk ook dat als je dus meer industriebeleid gaat doen en minder mededinging, dan kunnen de Europese consumenten natuurlijk hogere prijzen krijgen. Maar ik denk wel dat de situatie zo ernstig is dat we toch moeten proberen aan industriebeleid te gaan voeren. Hoe lastig en gevaarlijk dat ook is. Want ja, China die dumpt natuurlijk ook heel veel dingen. Hè? Als je zoveel geld propt achter je producten, dan moeten we toch ook wat doen. Hè? Zelfs ik als liberaal, ja, als je in een gezelschap van geheel aanhouders bent, dan moet je misschien toch ook maar stoppen met drinken. Oké, nou... we moeten koploper worden in duurzaamheid en andere techsectoren. Dat kan ook, alleen het wordt wel ongelooflijk duur. Dus die energieprijs blijft blijvend hoog. En dat zou logischerwijs betekenen dat we misschien toch een beetje weg moeten uit die energie-intensieve industrie. Nou, dat is de meest pijnlijke opmerking die je kan maken. Daar maak je geen, maar ik denk wel dat dat onvermijdelijk, eerlijk gezegd, is. En Draghi praat over 700 tot 800 miljard per jaar. Gaan we dat doen met het huidige... Ik geloof er geen bal van. Dat gaan we niet doen. Dus oké, het mag dan bloedlink zijn. Maar we hebben absoluut een grotere slagkracht. We hebben een grotere militaire slagkracht nodig. Soms dan hoop ik wel eens dat Trump het wordt. En dat Poetin stoute dingen doet. Want er dan echt een enorme crisis ontstaat. En dan eindelijk de neuzen... Dat er een aantal lidstaten dan bij elkaar komen. En nou gaan we het anders doen. Soms denk ik wel eens dat zo'n crisis ervoor nodig is om het in beweging te brengen. Nou, natuurlijk moeten we die gemeenschappelijke markt... Het is toch te gek voor woorden. Weet je hoe rijk we daarvan zijn geworden in zijn incomplete vorm? We kunnen er nog veel rijker van worden als we het zouden afmaken. En ook democratisch. Als je het Europees Parlement krijgt, dan zie je dus heb je 1 minuut mag je wat zeggen. En dan is er geen debat. Een parlement zonder debat is als een piano zonder snaren. Toch? En het is toch geen wonder dat mensen daar nauwelijks belangstelling voor hebben. Als het zo artificieel eigenlijk allemaal is. Hè?
Dat vind ik wel een heel sterk argument voor. Wij kijken pas naar een regering en een parlement als het parlement in staat is om de regering weg te sturen. Na het Nieuwsuur moeten we kijken naar het Europese Nieuwsuur. Dan zien we Anna. En dan zeggen we, hup Anna, hup Anna. En heel misschien dan gaat die regering weg. Dat zou natuurlijk heel veel anders zijn dan dat technocratische gedoe nu. Ook de klimaatcrisis natuurlijk. Dat als grensoverschrijdende problemen hebben grensoverschrijdend bestuur nodig. Ik kan dat gewoon niet anders zien. Hè? En mocht dan Thierry Baudet zeggen, ja, maar de nazistaat dan? Dan zeggen we tegen hem van, beste Thierry, de nazistaat kan juist overleven in het federale model. Want het krijgt zijn eigen plekje. En dat mag over onderwijs nog beslissen, over cultuur en al dat soort dingen. Alleen, een aantal competenties die gaan een treedje hoger. Maar daar kan jij ook op stemmen. Dat moet toch te verdedigen zijn? En het bestaande model is zo failliet. Het is toch zo hopeloos zoals het nu werkt. Ik noemde al even het punt met Orbán. Hè? 1 man, ook Figo in Slowakije, zo'n vreselijke druiloor die alles aan. Hij heeft gisteren gezegd dat hij naar Moskou gaat om de herinnering van de Tweede Wereldoorlog, weet je, waar Rusland natuurlijk een hele grote rol in speelde. Nou, de oppositie in Slowakije op de achterste benen natuurlijk. Hè. Weet je, het is gewoon zo in het huidige model. Het is heel aantrekkelijk. Hoe kan je stemmen krijgen? Nou, moet je zeggen dat Europa is gewoon kloten. Gewoon kloten, daar krijg je stemmen mee tegenwoordig, toch? En ook Brussel is gevaarlijk en immigranten zijn levensgevaarlijk. Op die manier, via die route, krijg je de meeste stemmen. En mijn stelling is, dat vreselijke model wat we hier hebben, dat wordt door dat hybride model heel erg gevoed. Want je gaat dus in Brussel proberen op een akkoordje te gooien. En dan kom je terug in de nationale hoofdstad. En dan zeg je, ja, het moest van Brussel. Dus als de nationale regering niet de verantwoordelijkheid neemt voor het compromis in Brussel, dan gebruik je dus Brussel als een boze demon. Hè? Met andere woorden, ik zou er aan denken. Het is 11:55. Als Trump wint, ondermijnt hij de NAVO. We hadden het al 5 jaar eerder moeten doen. Hè? Poetin bouwt meer wapens dan hij in Oekraïne nodig heeft. Europa deindustrialiseert. We moeten die energietransitie versnellen om nog te redden wat er te redden valt. Het federale model kan hierbij helpen. En bedenk goed, dus op de andere kant, hoe groter de crisis wordt, hoe meer populisten zijn. We zullen toch moeten tonen en laten zien waar we staan. Nou, ik ga nog met wat lichtpuntjes eindigen, want jullie zijn natuurlijk ook een beetje geschrokken van alle dingen die ik gezegd heb. Hè. Dus om een beetje te voorkomen dat er een piek komt in het aantal suicides binnen Volt, ga ik nu nog wat positief zeggen. Kijk, weet je, ik ben heel somber over democratie eigenlijk, omdat ik gewoon in Amerika zie dat 63% van de Republikeinen geloven dat de verkiezingen gestolen zijn. Daar word je toch doodziek van als je dat leest. Hè. Dus ik zou zeggen, het gaat niet goed met onze democratie. Dat lijkt me toch heel erg voor de hand liggend. Hè? Nou, ik zou zeggen, hoe komt het dan dat zowel Xi als Poetin doodsbang zijn voor democratie? Xi wil niet dat de Chinese burgers geïnspireerd worden door de meer transparantie in Taiwan. Poetin wil absoluut niet dat Oekraïne een levendige democratie wordt. Ja, dan zouden de Russische burgers ook wel eens kunnen denken van, nou, misschien is dat helemaal niet zo'n gek idee. Want mijn Russische vrienden bijvoorbeeld, die leven dan, hebben een baan op de universiteit, dan hebben ze een heel klein huisje buiten Moskou en dan zitten ze wat met wortels en uien te knoeien en dat ruilen ze dan voor wodka. Ze verwachten helemaal niets van de regering. Hè? Dat is echt heel erg om in Rusland te moeten leven. Hè? Dus met andere woorden, wij mogen dan zeggen dat gaat niet goed. Het is nog steeds een heel verleidelijk concept en dat weet ik zie. En Poetin als geen ander. Dus in die zin, ja, is het misschien toch zo slecht nog niet. En nog een ander punt. Dat is wel een beetje een linkspunt. En of ik daar gelijk in heb, weet ik ook niet. Maar vandaag denk ik er zo over. Kijk, toen ik in Amerika woonde, kwam ik terug en dan lag er een bedelaar in mijn portiek. Hè? En toen voelde ik dat ik een Europeaan was. Want ik wil gewoon niet dat mensen buiten slapen. Ik vind het zoiets, ik slaap er zelf ook niet goed van. Hè? Hij zag er ook ontzettend onverzorgd uit. Hè? Nou, in Amerika is dat doodgewoon. Ik weet ook dat dat in Nederland steeds meer gebeurt. Maar het is in New York toch echt wel een beetje erger dan bij ons.
In die tijd had je ook de mole people, die leefden in de underground. Dat was helemaal eng. En die aten elkaar ook op en zo. Ja, er zijn allemaal dingen gebeurd. Maar goed, Europa heeft een andere balans tussen dynamiek en het vangnet. Hè? En eerlijk gezegd ben ik daar eigenlijk wel heel erg blij mee. Ik wil graag dat de allerzwaksten worden geholpen. Hè? In Amerika is het dus gewoon niet. Hè? Dat is er gewoon niet. Mensen, dan zeggen ze ook van, ja, als ik 2 bochten verkeerd afga, dan ben ik mijn baan kwijt. Ook in Londen geldt dat voor. Hè? Laatst mochten we met een podcast optreden voor de Londense Nederlandstalige gemeenschap. Mensen hebben allemaal hele goede banen, maar zeggen, Arend Jan, als ik 3 keer een fout maak, ik word eruit gegooid en ik krijg niks meer. Het leidt ook tot allemaal vriendjespolitiek. Hè? Je moet als Anna mijn basis zou zijn, dan ga ik Anna een beetje lopen slijmen, zo in de hoop dat ik mijn baan kan behouden. Allemaal dat soort nare dingen krijg je dan. Hè? Dus met andere woorden, het mag dan zo zijn dat we diep in de problemen zitten, maar het idee dat we ook dynamiek willen hebben, maar ook een vangnet, is nog zo beroerd niet. Hè? Zweden laat bijvoorbeeld trouwens zien dat het vrij redelijk gaat, hoewel de belastingen in Zweden wel heel erg hoog zijn. Maar het is niet een derde wereldland geworden. Hè? Dus misschien is ons model op de lange termijn duurzamer dan dat keiharde Amerikaanse model. Weet je dat de gemiddelde leeftijd in Amerika, zag ik vanmorgen, is nu 75. Bij ons is het 80. En dat heeft ook alles te maken met die ontzettende stress die mensen beleven. Hè? Dus we moeten ook niet bij alles nou nadenken dat alles misgaat. Er is veel om te verdedigen. En zeker, er is ook alle reden voor Volt om het federale model te blijven bepleiten. Al was het maar omdat het huidige hybride model de problemen die we hebben niet te lijf kon gaan. Ik dank u wel. Dankjewel, Arend-Jan. Kritisch, maar eindigend ook nog wel met er zit ook wel een boodschap van hoop in, hoor ik eigenlijk wel, hè? Absoluut. Absoluut, anders komen er te veel suicides hier. Ik moet Oh, een beetje leuk eindigen. dat was hopelijk niet je enige motivatie. Dank. We gaan daar graag over doorpraten met u. Maar ze werd net al een paar keer even genoemd. Ik wil heel graag eerst een reactie vragen van onze Europarlementariër voor Volt vanuit Brussel. Mag ik een applaus voor Anna Strolenberg? Dank u wel. Ja, Anna, dit zo gehoord hebbende, wat is jouw reactie daarop? Nou, ik vond het een interessant verhaal. Deels herkenbaar in het feit dat het inderdaad heel erg lastig is waar we mee bezig zijn op dit moment om echt te strijden voor een federaal Europa. Maar ik denk wel, Arend-Jan, dat op dit moment een aantal dingen zijn die toch een klein beetje in die richting gaan. Ik zit pas een aantal maanden in het Europees Parlement, maar er zijn wel die laatste lichtpuntjes, ook wat lichtpuntjes die ik zie. Zo is er nu een nieuwe Europese Commissie, die moet nog ingestemd worden. Maar als je kijkt wat hun prioriteiten zijn, dan is dat eigenlijk competitie en veiligheid. Dus daar wordt nu heel erg op gefocust. Er wordt niet direct gezegd, we willen een federaal Europa, want dat zorgt voor meer veiligheid. Maar toch, als je kijkt, zijn er toch stappen die genomen worden om een meer Europese defensieindustrie op te zetten, om te kijken hoe we onze eigen kampioenen kunnen maken, dat er meer geld moet komen. Het Draghi-rapport is er heel duidelijk over dat er meer gemeenschappelijk geld moet komen. Dus ik zie in de prioriteiten van deze commissie toch wel wat mogelijkheden. En ook al zijn wij het er met Volt niet altijd mee eens, want we vinden het te veel gericht, te veel doorgeslagen naar competitie en te weinig gericht op mensenrechten en waardes, zitten toch echt wel wat mooie punten in. Het tweede is, wat voor mij heel bijzonder is om te zien in het Europees Parlement, is welke partijen er zitten. En de oppositie van Orbán zit ook in het Europees Parlement. Zal ik gaan zitten of staan? Wat jij wil. Ik sta nog even. Helemaal goed. Ja, oké. Dank voor de tip. De oppositie uit Hongarije zit ook in het Europees Parlement. En het is inderdaad Orbán die heel veel dingen vetoot op dit moment. Maar we weten gelukkig ook dat nationale regeringen weer voorbij gaan. En voor het eerst is de oppositie in Hongarije groter dan de partij van Orbán op dit moment. Ik heb hem trouwens laatst gezien. Hij kwam langs in het Europees Parlement. En we hebben heel veel discussie gehad over wat moeten we nou doen. Moeten we opstaan en weglopen? Of blijven we zitten? En uiteindelijk zijn wij blijven zitten omdat we dachten, ja, hij komt langs bij ons in ons huis.
Dus laten we maar voor zorgen dat we hem heel goed kritisch bevragen. En laten zien dat we ons niet zomaar laten wegjagen door Orbán. En dat als tegengeluid geven. En dat is ook gebeurd. Ik weet niet wie van jullie een beetje gevolgd heeft. Maar ook Ursula von der Leyen, allerlei Europarlementariërs hebben zich echt hard uitgesproken. En die oppositiepartij daar, die leren we nu ook langzaam kennen. Die doet echt zijn best. Dus dat is heel interessant om mee te krijgen. En het laatste punt... ben ik even kwijt, dat is het laatste punt wat ik... Ja, ik had nog geen lichtpuntje. De meest geopolitieke commissie die er ooit geweest is. Ja. Dat klinkt ook hoopvol, toch? Dat is inderdaad waar, ja, klopt. En je ziet ook, ik weet het laatste lichtpuntje weer, is dat deze commissie heeft het ook over uitbreiding. En we weten dat uitbreiding een belangrijk punt gaat zijn. En als we willen uitbreiden, dan moeten we op een gegeven moment ook de EU gaan hervormen. Want als je met meer dan 30 landen in de EU zit en je houdt het zo, dan is het ook niet bestuurbaar. Dus ik denk ook dat het kan. En het Europees Parlement heeft ook gezegd, wij willen verdragswijziging inzetten. De artikel 48 is aangevraagd. Dus nu is het eigenlijk aan de regeringsleiders om daar iets mee te doen. Nou, dat weet Laurens ook. Die pleit er ook voor. Straks, je hebt altijd een tijdelijke voorzitter van de EU, is dat Polen. Dus wij zullen ook weer aandringen bij Polen om daarmee aan de slag te gaan. Wordt ook spannend, want er zijn ook de regering in Nederland die ook een verdragswijziging wil, maar dan niet op een positieve manier. Maar goed, het is gaande. Dus het blijft heel spannend. Het is geen makkelijke weg voor ons om te doen, maar we blijven ervoor pleiten. En het laatste waar ik aan dacht, ik denk dat veel mensen op dit moment in de ban zijn van de verkiezingen in de VS. Ja, inderdaad. Ik zelf ook een beetje. En gisteren zei Michelle Obama, zag ik een speech geven en die zei... If you want to turn the page for our country on the politics, on hatred and division, we have to stop complaining and we have to do something. En dat vond ik heel erg mooi, want het gaat ook daar weer, het gaat alleen maar over Trump, maar we moeten eigenlijk kijken, niet alleen maar die mensen die het sterker nationalistisch willen, maar wie zijn er de mensen die wel vooruit willen gaan? Dat zijn jullie, als het goed is, allemaal. En ook echt wel mensen in het Europees Parlement. Dus ik denk wel, ondanks dat die grote beweging mist, dat we via kleine wegen, via de economie, via veiligheid, via uitbreiding, er toch kunnen komen. Mooi, dankjewel. Dus je ziet, ja, er mag wel geklapt worden. Ja hoor. Mooi dat je je richt op de lichtpuntjes, want die zijn er zeker. Je gaf net al aan, hè, geen makkelijke weg. Dat is eigenlijk ook wel een beetje wat we van Arend-Jan horen. Hè. Veel, de voor- en nadelen, ik heb ze niet geteld, Arend-Jan, maar volgens mij kwamen ze redelijk gelijk op eigenlijk wel. Dat maakt het wel heel spannend. De verkiezingen zijn natuurlijk aanstaande dinsdag, inderdaad. Dat zal ook veel gevolgen hebben voor Europa. En wat er vervolgens uitkomt, dat gaan we nog zien. Dat kunnen we moeilijk voorspellen. Maar daar kunnen we het natuurlijk al wel vast over hebben. Ik wil graag de vloer openstellen voor vragen die je hebt aan zowel Arend-Jan Boekstein, maar ook als aan Anna. En er komt iemand langs met een microfoon. Ja, Laurens, er is hier al eentje. Ja. Stel jezelf even voor en geef ook even aan wie de vraag gericht is of aan beide. Dat kan natuurlijk ook. Jan, is de vraag gericht. Het gaat eigenlijk om twee vragen. Allereerst, ASML is natuurlijk iets wat teruggehouden is door Amerika, waardoor onze vooruitgang tegen is gehouden. Hoe kijkt u daar tegenaan? En ten tweede gaat het over het punt, u vertelde van Rusland maakt meer wapens dan noodzakelijk is. Dat is niet helemaal waar. 45% van de wapens die Rusland op dit moment gebruikt in Oekraïne worden extern aangekocht en geleverd door Noord-Korea, Iran en andere landen. Ja, de plannen bedoel ik. Ja. Maar even met je ASML-vraag. Nou, nog één opmerking. U zei dat u was liberaal. Uw presentatie was geweldig. Dat vind ik echt, dat meen ik oprecht. Ik hoop dat u een beetje progressief liberaal bent geworden door het verhaal van Volt te lezen. Dus ook voor voortaan met Volt te kunnen door aanwezig te zijn al in deze zaal. Dat helpt waarschijnlijk ook al wel heel erg. Dankjewel. Laten we beginnen met je eerste vraag over ASML. ASML is een hele goede vraag. Amerika dwingt ons nu, we mogen de slimste ASML-machine niet leveren, maar ook nu de dommere. Het gaat heel ver. We zijn echt een kolonie van Amerika. Het is gewoon echt zo. Dat betekent dat ASML daar dus winst verliest. En dat betekent ook dat Xi koopt nu de jongens en meisjes die bij TSMC werken in Taiwan, koopt die op. Hè, voor 4 ton per jaar kunnen ze dan verdienen. En jongens, bedenk eens, 1,4 miljard Chinezen. Daar zitten een hele hoop hele slimme PhD-studenten tussen.
Dus China, en Xi stopt er miljarden in. En dat doet hij ook terecht, want hij kan de AI-revolutie winnen, want hij heeft dus al G4, G5, G6. Hij heeft die enorme data van al die servers die overal staan. Hè. Hij heeft geen privacy laws. Je mag in China alles doen wat God verboden heeft. Maar nu, hij heeft alleen de chips niet. Wel de domme chips, maar niet de slimme chips. En ik denk dus dat door deze Amerikaanse politiek van protectionisme, dat de Chinezen een andere weg gaan vinden dan de ASML-weg naar hele snelle chips. Kijk, ASML is een fantastisch bedrijf waar we allemaal heel trots op zijn. En zij zeggen terecht, niemand kan onze spullen namaken, maar er is natuurlijk wel een andere route mogelijk. Hè? Ja. En ik heb heel veel Chinese studenten en die kunnen daar heel veel over vertellen aan mij. En daar ben ik ze ook heel dankbaar voor, want ik kan het niet alleen maar met boeken wijsheid redden. Dus je ziet hier dus dat het is echt een nadeel. We zijn zo afhankelijk van Amerika dat we dit soort dingen pikken. Weet je, even heel kort, we hebben geen Europese kapitaalmarktunie. Maar Amerika is eigenlijk onderdeel van de Amerikaanse kapitaalmarkt. Hè? Omdat we daar zulke goede en enorme investeringen. Maar dat zou dus in een nieuwe Trump-wereld, dan moet het Europees worden. Ook weer een argument. Goeie vraag. Ja, goede vraag. Dankjewel. Als je vragen hebt, steek je hand alsjeblieft omhoog. Dan komen we... Ja, daar inderdaad, achterin. Ja. Ik heb hem gezien hoor. Mooi. Ja. Ja, hallo allemaal. Goedenavond. Goedenavond. Ik ben Rob van der Steur, ook van Volt natuurlijk. Welkom. Eigenlijk een vraag voor opmerking. Een vraag of een opmerking of een vraag en een opmerking? Anna, een vraag aan Anna. Ja, je hebt het dan over dat er een lichtpuntje is, omdat het Europese parlement onder andere ook praat over Europeanisering van de... Kom iets dichterbij, dan ben je nog beter. Van de defensie-industrie. Ja. Maar ja, dat is iets voor een langere termijn. Dat zal niet van vandaag of morgen of over een paar jaar het geval zijn. Maar wat nu, als er nu op een gegeven moment noodzaak is om ons ook te verdedigen tegen bijvoorbeeld een kleine of grote agressie van Rusland in dit geval. En Amerika zegt, joh, doe het even zelf. Hebben wij die tijd al? Bij mij ontbreekt de urgentie een beetje. En nu heeft Volt heeft natuurlijk ook in zijn programma staan. Wij willen een Europese krijgsmacht, leger, krijgsmacht. Ja. En dan wordt er natuurlijk gezegd, ja, dat kan pas als er een federaal Europa is. Maar wij hebben ook in ons Europese Europese programma, verkiezingsprogramma, Moonshot, hebben we staan, dat wel zonder die federatie kan. Ja. Dus wat is daar de antwoord op? Ja. Ja, zo zeg ik het een beetje onbeschoft, maar dat vraag ik mij af. Ja. Anne. Nou, dit is een hele grote prioriteit voor Volt. En we hebben eigenlijk plannen op de korte, middellange en lange termijn. Dus ja, we willen toewerken naar een Europese krijgsmacht, waarbij we dus veel meer samen opereren. Dat betekent niet dat je geen nationale krijgsmacht meer mag hebben, maar wel een Europese krijgsmacht. Mits we wel die echte Europese volwaardige regering kunnen hebben, want anders heb je geen goede controle. Maar in de tussentijd kun je wel een aantal dingen doen. Dus we kunnen überhaupt al, dus onze defensieindustrie, dat we meer harmoniseren, standaardiseren, dat we gezamenlijke inkopen doen, productie, dat we überhaupt meer produceren. Je kan ook al nadenken, kunnen we een coalition of the willing creëren? Dus een aantal landen die samen nu wel zeggen, stel er gebeurt iets, dan staan wij samen sterk en dan grijpen we in als het nodig is. En dat is wat je op korte termijn al zou kunnen doen. Ja, concreet ook. Ja. Dankjewel. Ja, dank voor je goede vraag. Yes, eerst even hiervoor, dan komen we dan achteraan. Ineke, ja, deze meneer met de witte blouse. Spreekt u goed in, hou hem een beetje voor de mond. Ja, top. Sorry, ik ben er zenuwachtig van. Mijn naam is Bruel. Maar die kent u naam misschien, maar ik ben de vader van die hiernaast zit. Ja? Ik heb met belangstelling naar uw toespraak geluisterd. Maar ik vind wel dat als ik dat hoor zo, dan wordt de nadruk gelegd alsof meer militaire kracht de problemen in de wereld oplost. En wat ik nou eenvoudig constateer, is dat in Amerika, ik denk dat Amerika, of Verenigde Staten moet ik eigenlijk zeggen, al 40 jaar geen enkele oorlog heeft gewonnen, behalve die in Joegoslavië. Ja? En dan, terwijl ze een budget hebben wat 10 keer of 20 keer dat is van bijvoorbeeld Rusland of van Europa. Ja? En ik begrijp niet waarom men
stimuleert of wil stimuleren dat wij denken problemen op te lossen. Wat zou dat leger moeten doen? Is dat de vraag aan Arend Jan of meer... Ja. Want als u aan mij vraagt, ik woon in het centrum van Eindhoven, als u over veiligheid praat, ja, dan praten de mensen over de lokale veiligheid. Er is geen enkel die denkt die het in feite heeft over of Rusland ons zal aanvallen. Die uitzoomt en kijkt naar het grotere geheel. Ja. De veiligheid is dat er voortdurend in alle politieken, u had het er zelf even over, nou dat is bij ons ook zo. Je kunt voortdurend opbellen, je kunt aan de gang blijven. En dat is een veiligheid die veroorzaakt is door langzaam maar zeker 30 jaar eigenlijk dat te stimuleren. We hebben onze lokale veiligheid. Ik kan me nog herinneren dat Vrij Nederland ooit, ik ben oud, dat Vrij Nederland ooit een aardige opmerking had. Toen de grenzen open gingen, begon iedereen zijn hekje te bouwen om een eigen huis. Wilt u een reactie van Arend Jan op? Heeft u een specifieke vraag daarover? Nou, waarom stimuleert u, laten we het dan zo zeggen, dat wie zouden wij willen wij een land aanvallen? Arend Jan, reactie. Hoe zouden wij ons geld besteden aan... Ja? Kijk, wij zijn het over eens dat we alle twee willen vrede hebben. Want oorlog is het meest verschrikkelijke dat er is. Daar zijn we het over eens. Nou, hoe kan je vrede garanderen? Er zijn 2 dingen voor nodig. Een machtsevenwicht. Dus dat betekent krijgsmachten die net zo sterk zijn. Want dan val je niet aan. Want dan ga je eraan. En het tweede is legitimiteit. Nou, kijk nu wat Israël bijvoorbeeld nu doet. Israël denkt dat ze met mateloos geweld duurzame vrede zullen krijgen. Dat gaat natuurlijk niet lukken. Israël heeft het recht om zich te beschermen, maar moet daarnaast ook een diplomatieke track ontwikkelen naar een Palestijnse staat. Anders zal Israël zelf nooit veilig worden. Maar uw vraag is dus deze. Als wij onze krijgsmacht zouden afschaffen en dat geld zouden besteden aan kunst en zorg en onderwijs, wat natuurlijk heel sympathiek zou zijn, want die hebben veel geld nodig, dan creëren we oorlog, omdat we dus kansen maken voor Poetin. Dus afschrikking is wel iets dat een gezond en verstandig mechanisme is. En ik ben ook heel trots dat een Volt-partij heeft altijd defensie gesteund. En daar ben ik Laurens heel dankbaar voor. Anna, hoe kijk jij daarnaar? Hetzelfde. En ik zal eerlijk zeggen, in mijn leven was oorlog eigenlijk geen ding toen ik opgroeide. Ik had er niet over nagedacht. Het was geen prioriteit, maar ik ben steeds meer gaan inzien door alles wat gebeurt dat het daadwerkelijk nodig is. En vooral het afschrikken. Ook dat is het idee van je hebt een Europese krijgsmacht. Het is niet omdat je met z'n allen op een ander land wil binnenvallen. Maar het is omdat je de hele EU wil veiligstellen. En als je dat samen doet, dan schrik je veel meer af en sta je sterker. En dan sterft er niemand. Dat is het mooie. Ja. En als je wapens hebt, dan sterft er niemand. Want Poetin durft dan niet aan te vallen. Ik ken meneer Poetin niet. Nou, dan kan ik straks even met opbellen en dan kan ik aan u geven. Het is een heel akelig mannetje. Ja. Dat doet me denken aan iets wat in je presentatie naar voren kwam, aan Jan, over dat er misschien wel een crisis of een oorlog nodig is. Hè? Dat was een best stevige taal die je met ons deelde, om misschien samen te komen. Nou, kijk, weet je, Rob zei net terecht van de defensie-industrie, dat hebben we nu nodig. Daar heeft Rob natuurlijk gelijk in, jongens. En de defensie-industrie heeft het niet voor elkaar gekregen. Dus Poetin heeft een kans in de komende 2, 3, 4, 5 jaar als Trump komt. Ja. Beter het voorbeeld nemen van Joegoslavië. Daar zaten we en Rusland had geen enkele functie op dat moment. En er waren 5... Maar weet je waarom we interveneren? Ik wil een korte reactie, want ik wil graag nog even dat mensen aan de andere kant ook een vraag hebben. We interveneren voor de moslims. De moslims werden uitgemoord daar. Daarom hebben we geïnterveneerd. Waar u gelijk in heeft, is dat Rusland dat nooit meer vergeten is. En weet je wat, we hebben toen dat de ambassade is toen in de ziekenhuis is kapot gegaan. Voor Rusland is dit inderdaad een argument om de Oekraïne nog verder te bezetten. Maar luister, het idee dat ik val Anna niet aan als ze een net zo groot mes heeft als ik. Dat is de gedachte. Als ik geen mes heb en ze heeft een enorm kapmes, wat heb ik dan voor een kans, joh? En Anna is een hele agressieve vrouw. Toch? Dan moeten we even tussen jullie zelf houden. Ja, want rechts van jou en links van jou. Kijk eventjes bij wie je dichtstbij bent. Ja. Dankjewel. Mijn naam is Simone en een vraag aan Arend Jan als historicus.
U gaf aan dat oorlog best zou kunnen helpen om het wat te stimuleren, om de draagkracht in elk geval te vergroten. Ja. Frankrijk en ook veel meer landen in Europa zijn verenigd als natiestaten. Leert de geschiedenis ons ook meer dan enkel oorlog om ons te helpen om meer draagkracht? Andere oplossingen zijn er. Zijn er ook andere oplossingen om meer draagkracht te vinden onder de bevolking? Nou, dat is een hele goede vraag. Hier moet ik helaas ook als historicus spreken. En dat zijn ongelooflijke, sombere mensen. Waarom was de 19e eeuw vreedzamer dan de 20e en de 18e eeuw? Omdat de mensen in 1815 doodmoe waren van de Napoleontische oorlogen. Snap je? Dus oorlogsmoeheid verklaart heel goed als er geen oorlogen zijn. Het nationalisme is zo'n sterke kracht dat in 1914 de liberale ideologie wegsmolt, de socialistische ideologie wegsmolt en mensen gingen vechten in de loopgraven tegen elkaar. En de ellende is, jongens, hier wordt, als je boeken zijn uitnodigt, dan weet je zeker dat je suïcide gaat plegen. Xi is ook heel erg nationalistisch bezig. En hoe komt dat? Omdat onze ideeën, die we allemaal hier gemeenschappelijk hebben, die zijn uiteindelijk, hebben ze minder appeal aan het onderbewustzijn van mensen dan rauw nationalisme. Als je echt een grote beweging wil beginnen, dan moet je dus rauw nationalisme. Xi doet dat, hè? Chinezen. Wij zijn barbaren. Chinezen zijn de beste mensen in de wereld. Moet je horen wat Xi over Japan zegt, trouwens, vice versa. Om even terug te komen op de vraag, de oorlogen. Ja. Ik doe mijn best hier. Maar oorlogen, als historicus, je kent... Het idee dat oorlogen, dus dat we nu allemaal verstandig zijn geworden, hè, en dat, want ja, wie is er nou voor oorlog? Het is toch verschrikkelijk? Dat wordt op geen enkele manier gestaafd door de geschiedenis. Ik denk zelfs dat geweld en agressie een onderdeel is van de menselijke natuur. Ja. Oké, Laurens, aan jouw kant. Nou, hè? Lindy. Het was volgens mij Hannah Arendt die had het over dat wij niet in een woningcrisis of in een energiecrisis zitten, maar in een realiteitscrisis. Dus steeds meer mensen die in hun eigen bubbel nieuws tot zich nemen. Mm-hmm. Dat vind ik eigenlijk een beetje eng. Wij zijn nog van het ouderwetse elke avond gewoon 8 uur journaal. Zoveel mogelijk objectief, zover het mogelijk is, nieuws tot ons te nemen. Maar ja, wat kunnen we daar dan eigenlijk aan doen? Want ja, ik zie bijvoorbeeld als je dus zeg maar in die bubbel leeft en je leest alleen maar, ja, we moeten niet voor Brussel gaan. Daar zouden we ook zeg maar veel meer aan moeten doen. Dan heb je het over bubbel met dat je hetzelfde nieuws tot jezelf neemt, met dezelfde mensen omgaat. Heb je het over een digitale bubbel? Kun je me iets specificeren in deze? Ja, nou ja, algoritme. Ja, precies. Dus ook, met name ook online, wat je benoemt. Ja. Dus die realiteitscrisis is. Er zijn op dit moment, of nou niet op dit moment, maar er zijn meer mensen die zeg maar bijna in nepnieuws gaan geloven. Dat is zo. Dan in het echte nieuws. Ja, dat moeten we ook proberen. Wie kan daar iets aan doen? Anne? Ja. De EU. Ja, dat is wel zo. Het is inderdaad, denk ik, daadwerkelijk een probleem. Maar het is ook iets heel nieuws natuurlijk. Gewoon, of nou, niet meer heel nieuw, maar hoe werkt nou social media? Wat kan je eraan doen? En er komt wel steeds meer aandacht voor binnen de EU over desinformatie tegengaan, nepnieuws. Dus we moeten daar, de grote tech-industrie, moeten daar een verantwoordelijkheid in krijgen. En is dat nog iets waar nog veel onderzoek naar gedaan moet worden? Want het is nog steeds wel redelijk recent. We meten inmiddels dat daar veel nadelen aan kleven, aan de digitale wereld, aan de algoritmes, et cetera. Maar vaak moet ook iets gestaafd worden uit onderzoeken, waardoor we uiteindelijk zeggen, nou kijk, pak deze rapporten erbij en kijk eens, het is inderdaad niet goed, want wat kunnen wij er vervolgens aan doen? Nou, er is al redelijk veel onderzoek naar gedaan. De vraag is alleen, wie krijgt vervolgens de verantwoordelijkheid om daar iets aan te doen? Zijn het de techbedrijven zelf? Want het is hun platform. Dus hoe dwing je dat op een gegeven moment af om daar iets aan te doen? En dat is een groot vraagstuk. Eén ding wat positief is, het ging net over, ook al eerder van een oorlog kan soms ver weg voelen. En ik denk wel dat dat dan weer iets is waarbij het kan helpen. Door sociale media zien wij ook wat er in Oekraïne gebeurt, zien we ook wat er in Gaza gebeurt. Dus daardoor komt het wel dichterbij en creëer je wel, zonder er echt middenin te zitten, misschien wel een grotere noodzaak of besef van wat er speelt onder
de social media generatie. Of een grotere spanning zou je kunnen zeggen. Hè? Want het duurt natuurlijk heel lang voort. En bij een soort voortdurende onzekerheid over waar gaat de wereld heen. Dat is Dat wel ook, een dat spannend. ook, ja. Daar waren nog heel veel, maar we gaan eerst even hierheen. Ineke, kan jij... Ja, de dame in het roze blouseje. Hoi, Robin. Ik heb een opmerking en een vraag. Allereerst mijn opmerking. Ik heb namelijk iets dichterbij houden voor je? Ja. Ik heb namelijk een paar keer het woord suïcide horen vallen. Ik wil toch even daarbij zeggen, mocht je daarover nadenken, weet dat je hulp kan zoeken of 113 kan bellen. Goed dat je even een trigger warning geeft. Ja. En daarnaast een vraag aan Anna, want ze heeft heel veel over het Europese denken. En belangrijk bijvoorbeeld natuurlijk lokaal doen. Wat zouden wij, ook als actieve Volters, kunnen doen om dat lokaal dat beter te verspreiden, die informatie hierover? Dankjewel. Ja. Goeie vraag. Ik denk, wat wij in Europa doen is ook abstract. Is lastig om te volgen voor mensen. Zoals Arend Jan net al zei, er is geen debatcultuur. Het enige wat ik soms doe is, ik geef een speech van 1 minuut. Dus ik loop en ik geef een speech en dat is het. Dat was het, een piano zonder snaren, werden jullie volgens mij genoemd. Ja. Klinkt niet lekker. Nee, klinkt niet lekker, nee. Maar we zijn ook natuurlijk een partij van democratie. En democratie is heel belangrijk. Dus ik denk dat dat wel iets is wat je op lokaal niveau kan aanwakkeren. Hoe belangrijk dat is. Dus als je daar mensen in mee kan nemen. Wat speelt er lokaal? Hoe kan je je inzetten? Kun je burgerberaden organiseren? Zodat mensen meer een gevoel krijgen bij wat dat is en hoe waardevol dat is. Ik denk dat dat een eerste mooie stap zou zijn. Dus echt initiëren en gesprekken voeren over als het gaat om democratie. Ja, en betrek ook mensen die er niet dagelijks mee bezig zijn. En dat kan je doen, bijvoorbeeld zo'n burgerberaad wat geloot is met mensen. Omdat het dan je meer mensen betrekt. En bedenk ook dat populisme is een onderdeel van democratie. Hè? Ja. Kijk, wij zijn allemaal keurige mensen met vinkjes en we begrijpen elkaar. Bedenk goed dat er grote groepen hier buiten zijn die het walgelijk vinden wat we allemaal vinden. Hè? Ik lees al die Amerikaanse rapporten van mensen die op Trump gaan stemmen. 60% van de Amerikanen hebben geen college education. Daar hebben ze al ressentiment over. Want ze 60%. hebben 60. Ze hebben dus 3 banen nodig om überhaupt te leven. Hun ouders verdienden meer dan zij. Nou, dat zijn mensen te vol met ressentiment. Ja. Die vinden ook dat te veel subsidie gaat naar mensen met kleur. Hè? Dat staat allemaal heel ver van ons af. Wat ik maar bedoel te zeggen is dat juist de Volt-verhaal is ontzettend moeilijk om te verkopen. Omdat je namelijk heel makkelijk, als je tegen Europa keert, haal je meer stemmen op. Ik zie eigenlijk maar 1 oplossing, behalve dan dus die algoritme moeten worden vrijgegeven. Ik geniet er heel erg van als dit kabinet heel weinig klaarmaakt. Ja. Want dan hoop ik dat mensen gaan stemmen van ja, misschien was dat dan toch niet zo'n goed idee. Hè? Nee. En daar hoop ik een beetje. Maar dat is inderdaad wel een goede even een realiteitscheck. Want een groot gedeelte van die groep die je net benoemt is wel ook een grote doelgroep die onder andere op Trump waarschijnlijk stemt. En zich minder vertegenwoordigd voelt door Harris. Laurens, ja. Kijk, dit lijkt tot... Jullie allemaal gezien, weet dat. En jou ook. Ja. Ja. Hoi, mijn naam is Joep Bresser. Iets dichterbij houden nog? Mijn naam is Joep Bresser. Ik had een vraag aan Arend Jan. Ik hoorde jou zeggen over de natiestaat en versus het federalisme dat dan de natiestaat het nog wel over onderwijs zou mogen hebben. Maar is het niet zo dat onderwijs, dat daar ook al heel veel problemen zijn, erkenning van diploma's, ook Draghi zei ook, we hebben een 5e vrijheid nodig om ook het vrij verkeer van onderwijs en kennis te garanderen. Met andere woorden, dat moet misschien geen natiestaat zijn, maar onder het federale vallen? Of? Ja, dat is mijn vraag. En tot waar moet dat federalisme dan reiken? En ja, misschien weet Anna daar ook nog wel wat over te zeggen. Ja, omdat, we gaan ze het allebei vragen. Dankjewel. Arend-Jan eerst. Nou, kijk, een eenheidsstaat. Frankrijk is een eenheidsstaat. Hè. Alle treinen gaan naar Parijs. En Macron die kan echt wat doen. Nu niet meer, want het is hopeloos vastgelopen. Maar als hij nog in goede doen was, kon hij dat doen. Hè. Dat betekent dat in de provincie van Frankrijk veel mensen ongelooflijk lelijk spreken over het centrum. Ja, dat hebben ze allemaal weer in Parijs bedacht. Weet je wel? Als je een huis hebt in Frankrijk, dan maak je dat mee. Je punt is terecht, dat onderwijs is ook belangrijk. Maar ik wijs er alleen maar op, als je dat ook zou overbrengen naar het centrum, dat populisten heel gemakkelijk de hele federale tent kapot kunnen maken. Ja, dat is het nadeel daarvan als je daar... Ja, en dat is een gedachte waar Volters misschien wat aan zou kunnen hebben. Ja, ja.
Nou ja, voor mij is het ook niet gek. Wij zeggen ook niet dat we alles naar het Europees niveau willen tillen. Want er zijn gewoon een aantal dingen die landelijk kunnen. Dus dat is ook weer een beetje een frame wat niet helemaal klopt. Dus voor ons is dit ook goed. Wel denk ik, maar dat gaat niet per se over een federaal Europa, dat we als de EU hier veel beter over na moeten denken met kunnen we. Maar dat is meer omdat we de strijd met VS en China niet moeten verliezen om de concurrentie met talent. Dus stel je kan ervoor zorgen dat diploma's herkend worden, of ook van buiten de EU hier. Dat het aantrekkelijker wordt voor mensen om hier ook bepaalde talenten hierheen te halen, om hier te werken. Ja. Dat is wel noodzakelijk, maar dat is meer in de strijd om concurrentie en voorlopen. Ja, goed voorbeeld. Laurens, aan mijn rechterkant, aan jouw linkerkant, zit iemand die wat langer ook de hand omhoog heeft. Ja. Ja, ik ben Itkar van Kippersluis. Ik had een vraagje voor allebei de personen. We beginnen eerst met de 1, oké? Dat is prima, ja. Nee, dus we hadden het gehad over het federalisme en ook de voordelen daarvan. Maar ook het feit dat dat misschien een bepaalde gedeelde identiteit vereist of veronderstelt. En ik hoor Anna tegelijkertijd praten over de voordelen van uitbreiding van de EU. En mijn gevoel is eigenlijk dat dat misschien richtingen zijn die wel strijdig kunnen zijn met elkaar. Tegenstrijdig. Ja. Tegenstrijdig kunnen zijn. Dus ik was benieuwd naar jullie reflectie daarop. Is het wel mogelijk om verder te verdiepen als je tegelijkertijd gaat verbreden? Anne? Oh, sorry. Heel eerlijk gezegd over die Europese cultuur en identiteit. Ik ben er nog niet helemaal uit wat we daar mede zouden moeten doen. Ik weet wel, en dat is ook weer iets wat vaak gezegd wordt, dat we niet moeten willen dat we een eenheidsworst zijn in de EU. En dat de EU doet heel veel om culturen en talen te beschermen. Dus dat zouden we wat vaker mogen benoemen. Ik denk dat uitbreiding, dat gaan we doen. Dat het niet gedreven zal worden vanuit de wens om één Europa te zijn dat die wat groter wordt. Maar weer veel meer uit praktische redenen. Om onszelf te beschermen. Nou, in Oekraïne zijn veel zeldzame aardmetalen. We kunnen er goed landbouw doen. Dus daarom denk ik dat dat meer de drijvende factor zal zijn. Maar daarbij komt dan wel hervorming. En misschien doordat we met dat hele hervormingsproces bezig zijn, dat het dan over de identiteit gaat, maar ik vermoed van niet. Dus mijn antwoord is eigenlijk niet helemaal compleet. Ik weet het nog niet, behalve dat ik hoop dat we juist die culturen kunnen bewaren en kunnen uitbreiden. En dat de uitbreiding, dus zeg maar, dat de andere drijfveren ook meespelen als je het hebt over de uitbreiding van de EU. Ja, maar uitbreiding betekent ook niet, omdat die behoefte er is, omdat we dat snel moeten doen, betekent niet dat we respect voor de rechtsstaat, een goed rechtssysteem, dat we dat moeten gaan ondermijnen of daar stap in moeten nemen. Dat zijn altijd die waardes. Dat is misschien toch een belangrijk punt. Die waardes en hoe democratisch die landen zijn ingericht, dat moet voorop blijven staan. Jan, wil jij nog kort op reageren? De uitbreiding is een ongehoord succesverhaal geweest. Hè? Spanje, Portugal en Griekenland werden democratieën toen ze EU-lidmaatschap kregen. Dat is heel bijzonder. Ook de uitbreiding naar Polen. Weet je nog dat we vroeger spraken, dat komen ze allemaal bij ons werken en zo. Nu zijn de Poolse salarissen bijna zo hoog als in Nederland. Dat is vergelijk Polen met Oekraïne. Oekraïne is arm en Polen is heel rijk geworden. Dus als je rule of law hebt, dan kun je wel dingen doen. Nou, laatste punt. Als je praat over hoofdpijndossiers als Albanië en Macedonië. Ik heb ze liever bij ons dan dat daar Russische criminelen en Chinese invloed is. Dus heel pragmatisch argument. Hetzelfde als met Turkije in de NAVO. Waarom accepteren we dat vreselijke gedrag van Erdogan? Liever willen we de rover naast ons hebben dan de rover in het struikgewas. En ik wil niet dat Erdogan de Iraanse kant op gaat. Ja. Ik kom zo bij je tweede vraag, want ik heb hem onthouden. Maar we gaan eerst nog even hier achterin. Hebben we ook iemand zitten? Ja, hoi. Ja, goedenavond. Ik ben Benjamin, even een klein stukje achtergrond. Ik ben nu 19 en ik heb 12 jaar lang in Singapore gewoond. En het stukje achtergrond is cruciaal, want ik ben nu net 3 maanden terug in Nederland. Wat dat dus eigenlijk betekende, is dat ik voor de Europese parlementaire verkiezingen niet mocht stemmen. Ja. Ook al ben ik Europeaan, ook al ben ik Nederlander, ik mocht daarin niet stemmen. Dat vond ik eigenlijk wel vreemd. En ik heb in de nationale verkiezingen ook op Volt gestemd. Dat had ik in de Europese verkiezingen ook graag gedaan. En nu wilde ik vragen wat uw mening daarover is, dat Europeanen in het buitenland eigenlijk niet kunnen stemmen. Dat gaat voor u allebei. Ik denk dat dat wel een enorme blinde hoek voor Volt in het algemeen is, dat daar nog wel wat stemmen te pakken zijn. Concrete vraag, dankjewel. Anna, mag ik jou daar vragen om eerst bij te reageren?
Wij zijn er voorstander van. Dus als je als Europeaan in een ander land woont in Europa, dus mensen uit Italië die hier in de gemeente wonen, kunnen wel stemmen op gemeenteraadsverkiezingen, maar niet op de provinciale statenverkiezingen. Dat is best vreemd. Dus we zouden dat willen. Singapore? Ja, zit ik na te denken. Ook als je in Singapore woont, dan zou je wel moeten kunnen stemmen. Ja. Er is een hele grote Nederlandstalige gemeenschap in New York. Hè? En die stemt allemaal op Nederlandse partijen. Daar kan het dus wel. Toch? De Europese verkiezingen heb je het nu over? Of over de... Nee, nationale. Ja, precies. Maar je had het over de Europese, toch, volgens mij? Ja, het ging specifiek over de Europese... En dat het dus Europees niet kan, dat is heel merkwaardig. Er zijn ook een heleboel Fransen die buiten Frankrijk... Ik begrijp dat hoe zeg je dat? De verbazing wordt gedeeld op het podium. Maar een concrete oplossing of antwoord is daar volgens mij nog niet echt. Ik dacht eigenlijk dat het wel kon, moet ik eerlijk zeggen. Dat je kon registreren en dat je wel gewoon kon stemmen. Maar... Dat is helaas niet mogelijk. Dat was dus eigenlijk ook weinig kan wel nationaal stemmen. Wacht even. Je bent er echt alleen voor daar goed verstaan. Dus ja, dit is dus niet mogelijk eigenlijk. Dat is het kort antwoord. Ja, zou je graag verandering willen? Gaan we doen. Alright. Anna gaat het regelen. Ja, het genoteerd. Dank voor je vraag. Ja, we gaan eerst nog even die kant op. Nou, Laurens, ik hoop dat jij ook in de gaten houdt, want ik zie heel veel handen. Links van mij, rechts van jou graag. Ja, schrijf hem maar uit. Deze microfoons hadden we ook in coronatijd. Waren ze heel handig. En nu moeten we vooral oppassen dat we mensen niet voor het hoofd stoten. Letterlijk. Ja, stel jezelf even voor. Hallo, ik ben Tom. Tom. Anna, ik had een vraag voor Arend Jan. Anna had het aan het begin over een coalition of the willing. En een jaar of 2 geleden presenteerde Macron ook plannen om een soort van meer getrapte Europese Unie met verschillende lagen en schillen. Hoe kijk je er tegenaan en hoe past dat een beetje in het verhaal van de federaal Europa? Dat is een hele moeilijke vraag. Want iedereen kan bedenken, als je dus met een aantal lidstaten een federatie zou maken, dat dan de integratie met het niet-federale gedeelte natuurlijk onder druk komt te staan. Hè? Maar ik kan me echt voorstellen, als dus Poetin de Baltische Staten zou aanvallen, dat we ons helemaal kapot schrikken. En dat we dan toch echt besluiten om defensie supranationaler te doen. Omdat we gewoon met de horreur zien gebeuren voor onze ogen. Maar je vraag is ontzettend terecht. Ik bedoel, als 5 staten dat zouden doen, dan heb je een enorm probleem met de anderen. Misschien dat we daar juridisch wat kunnen loodgieten, Anna, maar dit zijn hele grote vraagstukken. Ja, dank je. Wilde jij nog op reageren? Of? Nee, ik sluit me hierbij aan. Ja, heel goed. Dank voor je vraag. Hier vooraan, deze mevrouw. Onder andere, en welke handen waren er nog meer? Dat moet ik even... Ja. Hey, ik ben Marja Hanko, aangesloten bij Voltwoorden. We zitten heel diep met Rusland in het vijanddenken, in de wapenwetloop. Maar ik denk, de landen worden voornamelijk bevolkt door gewone mensen. En gewone mensen weten, wij verliezen alles met een oorlog. We verliezen onze zonen, onze kinderen. De aarde komt vol mijnen. Het is allemaal slecht. Na de Tweede Wereldoorlog hadden we stedenbanden met verschillende landen. Ik zou willen dat we stedenbanden kunnen hebben of een vorm van contact met Russische burgers. Dat we zeggen, wij willen jullie niet aanvallen. Geloof niet in die wapens. Laten we stoppen met die oorlog. Want wij zijn gewone mensen, wij willen hier leven, jullie willen daar leven. Laten we ieder op onze eigen plek leven en doe het niet meer. Doe niet meer mee. Bestaan die stedenbanden niet meer dan? Die stedenbanden, in Lopik bestaat die nog bijvoorbeeld. Dat kost natuurlijk veel energie van gewone burgers om die in stand te houden, maar ze hebben nog steeds uitwisselingen en zo. De meeste zijn vervaagd, maar de stedenbanden is een vorm van Europeaans voelen. Maar ik zou het over de hele wereld. We zijn allemaal burgers van dezelfde planeet. Wij zoeken allemaal vrede en veiligheid. Dus het is eigenlijk een pleidooi om hoe meer wapens we maken, hoe meer leven in te blazen. In onleefbare gebieden wonen en naar andere gebieden komen, waar ook weer destabilisatie kan ontstaan door oorlog en klimaatveranderingen. En zie je daar, Ik denk dat we niet alleen in de wapens moeten geloven, niet alleen in het vijanddenken moeten geloven, maar dat we moeten benadrukken dat gewone burgers gewone dingen willen als veiligheid, hun kind naar school brengen en genoeg verdienen om te werken. En dat we andere landen niet willen aanvallen. Hoe beter we als Europese Unie kunnen zeggen, hey, we willen jullie niet aanvallen. We willen die oorlog niet beginnen. Hoe minder wapens we nodig hoop ik. Ja. Anna. Ik vind zo'n stem. Anna gaat reageren. Ik snap dat helemaal. En ik denk dat er 2 dingen zijn. Enerzijds, als we er niet voor zorgen dat Oekraïne... Kijk, wij zijn de oorlog in Oekraïne niet begonnen. Stel, Oekraïne blijft niet overeind, dan krijgen we 10 miljoen extra vluchtelingen die we moeten gaan hosten. Dus daarom denk ik wel dat het belangrijk is dat we dat doen.
Het tweede is, wat je hoort, is dat we wel in contact moeten blijven staan met mensen in Rusland of in Hongarije om tegen Orbán op te komen. Maar hoe bereik je die? Als inderdaad al het nieuws gedomineerd wordt en mensen nieuws tot zich krijgen wat niet het echte verhaal vertelt. Dus dat is ongelooflijk lastig. Je zou haast zeggen, want die stedenbanden die ken ik inderdaad ook. De stedenbanden dat zijn... misschien weer leven ingeblazen kan worden. Want veel steden in Nederland hebben die banden of hebben die wel gehad. Dus je zei al, ze worden vervaagd een beetje. Ja, ik denk ook dat het is. En de stedenbonden zou een mooi initiatief kunnen zijn. Er kwamen ook allemaal activisten uit Hongarije laatst bij ons langs. Of in het Europees Parlement. En dat waren ook allemaal docenten. En die zeiden, wij waren er niet mee bezig. Eigenlijk wat er gebeurde met Orbán. Maar nu zijn wij de dupe. Want wij zijn opeens ambtenaren. Onze laptops worden gecontroleerd. En daar merk je dat er dan opstand komt vanuit de samenleving. Ja. Dus ik sta er helemaal achter dat een goede benadering is. Om dat wel te stimuleren. Zodat uiteindelijk de opstand vanuit de maatschappij zelf komt. Ja, dankjewel. Ik heb jouw vraag gezien. En ik heb jouw vraag ook gezien. We gaan eerst even naar de meneer achterin. Ja, mijn naam is Benk de Sitter. Ik heb een vraag voor Anna. Want als ik naar Arend Jans verhaal luister, hoor ik allerlei problemen die er 5, 10 jaar geleden ook al waren. En ondertussen zijn er alleen maar meer grote problemen bijgekomen. Ik vraag me af, hoe voorkom je ook als politicus dus dat je niet cynisch wordt van al die problemen? En uit wat voor dingen put je dan echt nog moed om elke dag alles te geven voor dit project? Af en toe naar de podcast luisteren, Arend-Jan horen mopperen en denken, ach, is maar een oude man. Als Europarlementariër heb het geluk dat ik echt heel veel mensen ontmoet die juist het goede voorbeeld geven. Dus deze week was ik op bezoek bij mensen die bezig zijn met hoe ze de perfecte plantaardige kaas kunnen maken. Of perfecte plantaardige vlees, wat echt smaakt als vlees. En die initiatieven zijn er. Ze zeggen wel, joh, we gaan straks naar de VS, want ons product wordt daar binnen 8 maanden goedgekeurd. En hier in Europa binnen 3 tot 4 jaar. Maar er zijn zoveel mensen die met hetzelfde bezig zijn als wij. Dus als je die mensen blijft opzoeken en die een podium geven, dan houd je echt wel moed. En problemen zijn van alle tijd. Dus je moet het positieve benadrukken. Ja. Mooi concreet voorbeeld ook. Dankjewel. Laurens, zou je naar voren lopen? Naar Laurens Dassen. Al even genoemd, maar welkom ook. Fractievoorzitter natuurlijk namens Volt in de Tweede Kamer. We kennen hem. Stel je vraag. Ja. Zeker, want wat ik heel interessant vind, kijk, politiek en democratie draait ook om conflict. En dat zit heel weinig nog in het Europees Parlement. Ja. Je ziet dat er wel conflict is tussen het Europees Parlement en de Raad. En dat de Raad dat steeds meer lijkt te winnen, terwijl die achter gesloten deuren met elkaar discussiëren. Dus dat we dat ook niet meekrijgen. Nou, Duitsland, Frankrijk hapert. Dus ik wilde eigenlijk vragen van, Anna, hoe zie jij er nou het voor je dat we die eerste stap kunnen maken om die strijd met de Raad als parlement aan te kunnen gaan, om dat politieke debat, dat conflict echt naar het parlement te krijgen, zodat mensen ook zien wat er gebeurt en dat ze voelen waarvoor de parlementariërs aan het strijden zijn. In plaats van dat ze horen, ja oké, er is weer een verordening of een richtlijn uit Brussel gekomen. Ja, heel veel maatregelen. Er zijn heel veel stappen die je daarin kunnen nemen. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik was ook een beetje teleurgesteld toen ik in het Europees Parlement kwam. Omdat ik dus mijn 1 minuut speeches mocht geven. Dat we een resolutie aannamen wat dan een mening was van het Europees Parlement. En dat was het. En dat is ook weer de reden waarom wij echt willen dat een Europese regering komt met een gekozen, of uit het Europees Parlement, een minister-president. Met ministers die niet van landen zijn, maar de thema's vertegenwoordigen. Dat wij recht van initiatief krijgen. Want als je recht van initiatief krijgt als Europees Parlement, mag je met je eigen plannen komen. Dus dat zou een hele mooie stap kunnen zijn. Als je zo'n volwaardige regering hebt, dan mogen wij inderdaad ook de regering wegsturen. Maar los daarvan, Europees nieuws. Meer Europees nieuws, zodat het meer bij mensen gaat leven. Nog het Europese nieuwsuur waar we jou dan zien, hè? Ja. Misschien kan Arend-Jan dat nog even presenteren. Ja, weet je kunt best dat dingen doen. Anna heeft een platform, een Europees parlementariër heeft een platform. Je kunt ook de camera's vangen en je kan dan zeggen, het is een puinhoop zoals het nu gaat. Het is ook zo dat heel veel dingen gaan niet goed. Ja. En we moeten dus ook het model veranderen. En frappé toujours, zeker als er een oorlog komt, wie weet wordt zij wel de Europese minister van Defensie straks. Die zal het zeggen. Is dat ook een klein pleidooi voor wat extremere uitspraken vanuit op dat niveau? Of valt dat mee? Ik ben helemaal niet extreem. Hier vooraan, Ineke, ja, deze meneer met een paars. Deze meneer. Ja, paars in mijn hart misschien. Maar dit Zichterbij? Ja.
Ik ben Maurits, zoon van. Ik verdien lang niet de lof die mijn vader mij toewuifde. Ten eerste heb ik de oorlog niet bewust meegemaakt, de grote oorlog. Dus ik snap heel goed hoe mensen zich kunnen voelen als het gaat over conflicten en doden en dat soort dingen. Maar daar gaat mijn vraag niet over. Want ik miste eigenlijk nog iets anders. Althans, impliciet merkte ik bij mezelf, als ik nadenk over de toekomst van Europa, dat ik bijna als vanzelf me voorstel dat er weer een soort tweede ijzeren gordijnfase komt. Dat is ook zo. Ja? Zie je, dat is ook zo. Dat is ook zo. Maar moet dat ook zo zijn? Of kan het ook anders gaan? Kunnen wij ook dromen van een Europa waar Rusland nog bij komt? Als je iets langer vooruit kijkt, voorbij het conflict Oekraïne, voorbij Poetin. Ja. Moeten wij echt weer een nieuw ijzeren gordijn gaan oprichten? Mooie invalshoek, dankjewel. Er moet altijd een gouden brug zijn naar je tegenstander. Hè? We moeten altijd zeggen tegen Rusland van, als Poetin weg is, dan kunnen we weer met elkaar praten. Maar wat we wel moeten beseffen, en dat geldt ook voor mevrouw Daar, Poetin verbiedt een stedenband die wij aanbieden met hem. Ja. En een heleboel Russische bevolking zit voor de Russische tv, krijgen daar weet je wat ze daar te horen krijgen elke dag? Dat het Westen op het punt staat om aan te vallen. Dat is de wereld waarin wij leven. En ze worden dus totaal gebrainwashed. U heeft volkomen gelijk dat er altijd een gouden brug moet zijn, want we willen natuurlijk af van het antagonisme. Maar als er eenmaal iemand zit die echt hele kwalijke dingen doet, heeft u dat gehoord over al die kindermoord nu ook, en dat die mensen gewoon doodschieten, het is toch dan macht vereist tegenmacht. En er bestaan duivelse regimes. En wij in Nederland zingen ons soms een beetje los van de harde werkelijkheid in deze boze wereld. En ik vind dat we ons te weer moeten stellen tegen Poetin. En wat ik nou zo leuk vind, is dat een partij als GroenLinks met Klaver, die heeft opeens een bijna ongezonde belangstelling voor wapens gekregen. Dat komt door de Oekraïne-oorlog. Vroeger werd ik altijd gezien als een fascistische, rechtse, enge man. Hè? En nu door de Oekraïne-oorlog zijn er meer mensen die zeggen van, nou, wapens zijn misschien toch wel nodig, omdat het wel een kwalijke man is. En dan ben je dus geen fascistische man als je dat zegt. Hoop ik dat u dat vindt. Wil jij nog kort op reageren? Nee. Oké. We hebben ruimte nog een paar vragen. Even kijken. Hier vooraan, Laurens, een dame met de zwart-witte blouse, denk ik. Ja, ik kan het niet heel goed zien. Ja, Hoi, Eline. Ik heb een vraag in het kader van defensie en de wapenwetloop. Want we hebben het nu heel erg over fysieke wapens. We hadden het net zelfs over een zwaard van Anne. Maar er zijn natuurlijk nog veel meer wapens denkbaar. Zoals cyberattacks en de informatieoorlog. Ja. Ja, je kunt je voorstellen dat je daarin ook hele grote pressiemiddelen mee kunt maken. Zoals wat Rusland ook doet bij ons. Een virus plaatsen in een of andere sluis. Ons betalingsverkeer platleggen. Ja, er is meer mogelijk. Er is meer mogelijk, ja. Ja, helder. Andersom kunnen wij dat natuurlijk ook. Daar hoef je niet 20 jaar voor te investeren in militaire wapens. Die wapenwetloop zijn we toch aan het verliezen. Is dit niet de richting waar we veel meer op zouden moeten gaan? Gewoon volop investeren in cyberattacks en zorgen dat we daarmee nog een pressiemiddel hebben op korte termijn. Ja, dus een pressiemiddel vanuit ons gezien. Ja, vraag aan beide of vooral ja, aan Jan? Nou kijk, Nederland is heel goed in cyber. Hè? Dat is wel heel leuk. We hebben hele slimme mensen daar. En we zien nu ook, Poetin die dreigt met kernwapen, maar we zien ook naarmate dus er meer wapens daar komen en ook nu het gedonder is met die lange strikes, hè, is dat de cyberaanvallen toenemen. Die zijn nu hoger dan ooit. Onze banken zijn daar heel bezorgd over. Wij zeggen ook in de podcast dat het gewoon echt nu zo problematisch is dat het verstandig is om water in je huis te halen en ook €100 op de piano te leggen. Want het idee dat je dus 2-3 dagen niet kan pinnen is vrij dicht bij ons. Hè. Nou komt je op het punt van, als de Russen zich zo misdragen bij ons, hè, en we zien ook al die schepen die liggen boven die internetkabels, dat is ook een ongezellig idee, hè. Waarom doen we het dan niet daar? Nou, waar ik zelf nog een beetje op hoop, is dat daar ook nog een beetje afschrikking werkt. Wij kunnen heel Moskou de elektriciteit uitschakelen. Maar afschrikken in plaats van dit daadwerkelijk doen, de cyberattacks. Ja, maar dat kan Moskou ook bij ons. Nou, dat weet Poetin ook, dus er is nog een beetje beheersing hier. Maar ja,
blijft dat zo. Er kunnen fouten worden gemaakt. En Poetin is echt going wild. Dankjewel. Laatste vraag, hier vooraan. Laurens. Ja. Iets dichterbij nog, want dat kan je niet verstaan. Zo? Ja, perfect. Een vraag aan meneer Boekenstein, toch nog voortbouwend op die eerdere vraag over onderwijs. Want u zegt dat we dat eigenlijk niet aan de federatie moeten overlaten, omdat je dan de deur openzet voor de populisten. Tegelijkertijd begon u uw betoog met de anekdote over Frankrijk, waarin die culturen wel dichter bij elkaar zijn gekomen. Dus mijn vraag is, ligt er dan niet toch ook een opdracht in onderwijs om via die gedeelde waarden ook iets van een Europese cultuur te maken? Wellicht ook via die stedenband die net zijn aangehaald, maar ook misschien op andere manieren. Nee, maar dat is een heel terecht punt, hoor. Je kunt natuurlijk hele intelligente verhalen over Europese cultuur doen. Hè? Europese cultuur onderscheidt zich van Amerikaanse cultuur. De Amerikaanse grondwet is bedacht door Europese verlichtingsdenkers. Hè? Daar kunnen we heel trots op zijn eigenlijk. En we hebben de grootst mogelijke denkers gehad. We hebben ook, zijn heel divers, hè? Maar we kunnen toch met elkaar praten. We hebben ook de fuga is in Europa bedacht. Dat is ook zelf een hoogtepunt van de westerse cultuur. Maak maar eens een fuga. En ook we hebben de verzorgingsstaat uitgevonden. Wat ook een belangrijke... Dat verschilt ons eigenlijk echt van de Amerikanen. Hè? En je hebt groot gelijk dat er ook werk nodig is om die Europese cultuur uit te leggen aan studenten en aan scholieren. Ja. Dat doen we ook wel, hoor. Maar dat zou nog meer kunnen. Het punt wat ik alleen maakte... Daar zie jij wel kansen dus. Zeker. Het probleem is, als je te ver doorgaat met integratie, dan kan je die terugslag hebben. Hè? Maar misschien moet je bij dit niet bang zijn. Want je hebt natuurlijk gelijk dat je kunt een Europese gemeenschap of een Europese Unie niet alleen maar economisch schragen. Daar moet ook een ideaal aan ten grondslag liggen. Het grote verschil tussen Europa en Rusland is... Poetin heeft geen enkel uplifting idee. Het gaat alleen maar om geweld en macht. Wij hebben wel, de mensenrechten zijn ook hier bedacht. Hè? Niet dat we eraan leven altijd. Maar wij hebben wel een uplifting idee. Ja. Dankjewel. Heel concreet ja, laatste korte reactie. Ja. Als je het hebt qua onderwijs kun je natuurlijk wel meer aandacht besteden aan de Europese geschiedenis daarbinnen. Of Erasmus ook beschikbaar maken voor mbo. Want het zijn nu alleen de universiteitsstudenten die dat ervaren. Dus je wil dat het op die manier veel beter gedragen wordt. En je zou zeggen, stel nou dat overal in de EU je ook veel meer digitale skills leert, leert programmeren, dat ook typisch is wordt voor ons onderwijs. Dat zijn allemaal mooie voordelen die je wel zou kunnen toepassen. Ja, heel goed. Dankjewel. Mag ik een groot applaus voor Anna Strolenberg en Arendtje Boekenstein. Dank jullie wel. Mag ik jullie vragen om weer te gaan zitten? Ja. Mag ik jullie vragen om weer te gaan zitten? Jullie ontzettend dank voor jullie vragen. Er waren er meer. Geloof me, ik heb het echt gezien. Ik heb jullie gezien. Helaas niet allemaal gehoord. Maar dat wil niet zeggen dat er geen ruimte meer is om erover na te praten. Hè. Er is los van een borrel. Mag ik hopen dat deze twee mensen nog heel even blijven hangen zo dadelijk. Ja, er wordt geknikt. Dat is fijn. Dus spreek ze vooral even aan en ga daar zelf nog over in gesprek. Dus de vragen die er nog waren, nogmaals, ik heb ze gezien. Stel ze alsjeblieft zo dadelijk nog eventjes... na het plenaire programma. Goed, dan wil ik heel graag Berry even naar voren vragen. Oh, dat is lief. Dankjewel. Ja, kom erbij. Ja, want we hebben al heel veel van jullie gehoord. Ik ben best wel onder de indruk ervan. Dan moet ik nog even een positief... want het was een beetje grimmig en het is ook allemaal best wel een beetje grimmig, maar wel heel erg bijzonder dat we hier zijn. Dat we dit podium hebben, dat we hier politiek en wetenschap bij elkaar hebben en dat we hier met z'n allen over kunnen praten. Dit is wel echt... wat ik hiervoor gehoopt had eigenlijk. Dus ja, en dan in zo'n volle zaal, hè, want ik begreep voor jou uitverkocht, maar eigenlijk over uitverkocht. Volgens mij hebben we bijna een paar extra stoelen erin weten te wurmen. Dus wees daarvan op de hoogte dat, ik zei het er straks al, je was hierbij. Hè? Dat kun je straks vertellen aan andere mensen bij de allereerste Charge-lezing. Maar goed, Charge-lezing. Ja, en dan willen we nu nog van jullie allemaal even horen. En dan probeer ik naar het volgende te gaan, maar die gaat nog niet voor naar de volgende. Ja, en kijken we even naar de techniek. Die kunnen dat altijd heel mooi oplossen op afstand. Jullie kunnen vast jullie telefoons tevoorschijn halen. Ja. Kijk, daar zijn we. Er zijn al sommige mensen die ingelogd waren. Deze vraag komt als het goed is in beeld bij jou ook. Aan welk woord, ding of persoon moet jij denken bij de Europese Unie of Europa? Ja. We willen graag even met je... even van jou horen, welk woord zou dat kunnen zijn? Welk persoon zou dat kunnen zijn? Even een vrije associatie voor ik zie al het Songfestival, vind ik persoonlijk leuk. Eurovisie Songfestival. Ja,
Samenwerking knalt er wel echt uit, hè Barry? Ja, zeker. Ja. Arend Jan. Arend Jan de GOAT. Ja. Dat gaat goed. Ja. Weet je wat dat betekent? The greatest of all time. Ja. Ja, dat ook inderdaad. Ja. Maar er komt er wel een mooi eenwording, samenwerking, vrede, Volt. Nee, dat was geen aanmoediging om meer Songfestival aan te klikken. Dat was... Karel de Grote, Mathieu Segers. Ik zie ook een aantal mensen voorbij komen. Ja. Joost. Stefan Zweig is mooi. Ja. Ik zie dat het Songfestival trouwens wel wat groter wordt. Ja, klopt inderdaad. Ja. Maar ook Brussel wat groter. Ja, dat is ook goed interessant. Oké. Wie is er nog aan het invullen voordat we doorgaan? Iedereen heeft iets ingevuld, hè? Alright, dus dan kunnen we denk ik even helder stellen dat samenwerking... Komt hier duidelijk uit, Vrede is groot, Volt zelf is ook groot, mooi. Toekomst, Brussel, Songfestival en eenwording. Ja, dat is ook mooi trouwens. Goed, nu is iedereen dus... Ja, je bent een beetje ingekomen, je kan meedoen. Nou, dan gaan we... waarom we dit willen doen is een beetje een opwarmetje. Maar we hebben deze lezing vandaag de Charts-lezing genoemd. En op zich, inmiddels vind ik het best wel lekker klinken. We hebben het heel vaak gezegd de afgelopen periode. Maar het is wel een beetje een lege naam voor deze lezing. Het rolt wel makkelijk over de tong, hè, inmiddels. Dat wel, ja. Wie weet, zullen we het gewoon skippen? Nee, zeker niet. Nee, het lijkt mij heel erg leuk om input te verzamelen voor hoe we deze lezing... Want deze willen we dus jaarlijks gaan doen. En om die bij jullie allemaal te verzamelen. Dus als je denkt aan de toekomst van Europa, visie voor waar het heen moet met Europa... Hoe zouden we deze jaarlijkse lezing, die we eigenlijk ook elk jaar op of rond 1 november willen gaan houden, moeten noemen? En dan... Daarvoor gaan we naar de volgende vraag. Die krijg je voorzichtig. Als het goed is in beeld. En daarbij is het even belangrijk om te bedenken dat je een naam kan invullen. Maar als het goed is krijg je in beeld alle namen die iedereen nu in gaat vullen. En er staat ook een duimpje naast. Dus ik wil je vragen om niet alleen mee te denken... Ik vraag je om mee te denken over de naam. En vervolgens ook de ideeën van een ander te promoten met een duimpje. Dus de ideeën die je voorbij ziet komen waarvan je denkt... die vind ik goed. Geef daar een duimpje aan, want dan gaat hij vanzelf ranken. En dan krijgen we een mooie top 5, top 10, wat zijn we? 175 bijna. Ja. Jullie kunnen allemaal heel veel duimpjes op Eurovisie geven. Dat vind ik persoonlijk ook heel erg leuk. Maar dit proces is wel dermate niet democratisch... dat we dit alsnog als een adviserende proces gaan gebruiken hiernaast. Ja, want Barry, om even duidelijk te hebben... we vragen nu eigenlijk aan mensen om... Barry, we vragen nu aan mensen om mee te denken over een naam. Ja. Maar dit gaat over input. Hè? Dit is nog niet meteen de naam die het volgend jaar wordt. Even voor de duidelijkheid. Ja, dus kijk even, er komen nu dus... mogelijk zeg maar 150 of misschien wel 1500 als alle mensen thuis dit ook gaan doen, namen op je lijstje. Dus ga even lekker scrollen en als je het leuk vindt, geef het een duimpje. Dit is niet het enige resultaat. We kunnen dit natuurlijk, achteraf gaan we dit exporteren en dan kunnen we het allemaal rustig doornemen. Maar het is wel grappig om te zien wat hier nu dan uitkomt. Ja, Recharge, leuk. Sound of Europe. Voor de mensen thuis die aan het kijken zijn, is het je nou niet gelukt om de QR-code te scannen bijvoorbeeld? Dat zou maar zo kunnen. Ga dan even naar slido.com/chargelezing. Dan kom je er als het goed is ook. Ja. Nou, Recharge. Recharge, zie ik een goede achternaam bij Recharge. Power. Bekende naam. Ik zal even naast jou staan, anders sta ik ervoor. Ja. Dus deel je ideeën en dat kan dus eventueel vrij geassocieerd zijn op de woorden die je net al hebt ingevuld of die je net hebt gezien. En promoot de ideeën van een ander met een duimpje nogmaals. Want dat maakt het voor ons gewoon een stuk gemakkelijker om te kijken... wat kwam er allemaal voorbij en wat resoneert bij jullie? Ja, mag natuurlijk ook altijd achteraf nog als je denkt later van... nee, maar dat is hem, laat het ook vooral weten. Ja. Dus we komen uit op Recharge. Barry, wat je reactie even op in ieder geval op de top 5 tot nu toe? Recharge, Eurovisie, Sound of Europe, Power. Ja, dat is wel leuk dat mensen in die... we hebben de naam Charts uiteindelijk gekozen uit een selectie van ook Current en Pulse als namen. Dus we zaten ook wel een beetje in deze richting van dingen die ermee te maken. Ik vind Recharge wel leuk. Ik vind 1 november lezing ook wel een sterke. We houden ons ook echt mee bezig, ook een beetje achter want eerst wilden we al een naam, behalve chartslezing, voor deze lezing. En het is ook een beetje een traditie om vaak een persoon die belangrijk is geweest, om wat voor reden dan ook, te eren daarmee. Maar daarmee is het ook wel heel erg traditioneel. Dus we dachten ook, willen wij dat of willen we het toch weer anders gaan doen? Charts is ook wel een andere naam dan de meeste andere wetenschappelijke bureaus. Dus we zijn nog heel erg, daar gaan we tussen. Maar ja, we nemen het allemaal mee. Ja, heel goed. Ik durf nog niks te zeggen nu van dat. Nee, ja. Dat snap ik. Weet dat, hoewel we hier even de top 5 zien, alle antwoorden die binnen zijn gekomen, die kunnen wij straks ook gewoon zien. En daar wordt dan zeker gebruik van gemaakt. Want het chartsbestuur gaat vervolgens kijken, wat doen we met deze input en wat kunnen we hiervan meenemen? Over een jaar zit je hier of op een andere plek, waarschijnlijk veel grotere loods, ook weer. De Berryborrel. Hey, Tom.
Goed. Dankjewel voor jullie input. Als je nog wat laatste ideeën hebt, nabranders, gooi ze er nog even in. Maar wij gaan richting afronding. En ja, maar eerst gaan wij nog even naar... toch wel eventjes een vraag die we nog aan jullie hebben. Ja. Wie kent deze? Wie weet wat dit is? Handen even alsjeblieft. Oké. Roep maar, wat is dit? Catchbox, yes. Vandaag noemen we hem even de dromenvanger. Letterlijk. Ik gooi deze het publiek in. Ik ga mijn best doen om dat mooi en netjes en clean te doen. Maar goed, we gaan zien hoe dat eruit komt. Hij is zacht, maak je geen zorgen. Ik zie dat mensen al eventjes schouders naar achter. Die gaan er echt al even voor zitten. Hartstikke goed. Ik gooi deze dus dadelijk het publiek in. Met de vraag dat degene die hem vangt... of je dan vervolgens jouw droom voor Europa of de Europese Unie wil delen met het publiek. Er zit een microfoon in, hier. Die hou je hier voor je mond. Goed, zodat je goed te verstaan bent. Ik wil graag jouw droom horen voor Europa of de Europese Unie. Hou hem kort, hou hem krachtig. Ga even staan, zodat je zichtbaar bent. En als je klaar bent, dan hoef je niet naar mij. Maar dan wil ik dat je hem naar iemand anders gooit. Ja. En dat mag je helemaal zelf bedenken. Huppakee, vang hem maar. Ga maar even staan. Wat is jouw droom voor de Europese Unie of voor Europa? Dat we in Europa leren samenwerken zoals mieren of bijen dat doen. Mooi, dankjewel. Gooi je maar even... Ja. Ja. Oh. We gaan ervan uit dat iedereen hem vangt. Ja, dan moeten we wel goed opletten allemaal. Ja, goed opletten. Ik wilde hem eigenlijk voor meneer zijn hoofd weghalen, maar... Ja. Hou iets dichterbij als je wil. Een federaal Europa met 1 Europees leger en een Europese defensiemacht. Aangevuld met vooral een commerciële wapenindustrie, waar we zelf ook onafhankelijk van Amerika zijn. All right, dankjewel. Hou rekening met het plafond, alsjeblieft. Ja, als je hem hebt, ga even staan, alsjeblieft. Wat is jouw droom? Dat we klimaatkoploper worden. Ja, mooi. Kort en krachtig ook. Hou ik van. Ja, gooi maar hoor. Dat is mooi, hè? Hij wordt gegooid, dat zien jullie niet, maar mensen gaan het allemaal zo doen. Maar het is de bedoeling dat jullie hem vangen. Ja. Als je het zelf echt niet weet, geef hem even aan degene naast je en ga even staan, alsjeblieft. Ja, maar iedereen droomt. Even gaan staan, ja. Ja, oké, ja. Dat we een tegenwicht bieden aan de populisten. Alright, mooi. Kom maar naar voren. Ja. Nou, dan pak ik hem weer. Geen probleem, geen probleem. Even kijken. Laurens, mag ik hem aan jou geven? Alsjeblieft. Ja. Ja, mij lijkt het heel mooi als we over 20 jaar... dat onze kinderen tegen ons zeggen van... wat ontzettend knap dat jullie over schaduwzeeën zijn gesprongen... taboes hebben doorbroken... om uiteindelijk een sociaal, groen en duurzaam Europa in te zetten. Mooi. Dankjewel. Ja, ga maar staan. Wat is jouw droom? Delen met ons. Is zich erbij? Ja, god, daar moet ik echt even over nadenken. Nou, wat er allemaal gezegd... Het eerste wat in je opkomt, alsjeblieft. Nou, eigenlijk bekroop mij telkens het gevoel van het adagium... Speak softly and carry a big stick. Mooi. En de speak softly vond ik heel mooi verwoord door de stedenband. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Altijd blijft uitreiken naar anderen. En dat is heel Europees, vind ik. We zijn altijd met elkaar naar elkaar uitgereikt. En carry a big stick betekent, er is niet aan te ontkomen... dat je een heel groot leger of een heel sterk leger hebt. Dankjewel, heel goed. Dankjewel. Ja. Ja, komt u maar even staan. Ja, mijn droom zou zijn dat Europa voor zichzelf een keertje opkomt. Alright, nou kort en krachtiger kan niet volgens mij. Ja, gooit u maar verder. Ja. Uw droom, kort en krachtig, vertel. Geen wantrouwen, maar vertrouwen en samen komen we verder. In gelijkheid. Ja. Nou, zullen we er nog 1 of 2 doen? Ja. En dan zijn we, ja. Ik hoop heel erg dat Europa haar schaduwkanten onder ogen gaat zien en inziet dat er mensenrechten schendingen aan de hand zijn in naam van Europa aan de grenzen en dat wij illegale pushbacks uitvoeren en nare afspraken maken met dictators en mensen laten terugsturen in onze naam en daarvoor betalen. Ik hoop dat wij die schaduwkanten zien en dan misschien verder kunnen. Oké, dankjewel.
Ja, en daarna mag hij weer hierheen. Dus jij bent de laatste. Sta maar op. Ja. Ik hoop een Europese samenwerking met respect voor alle culturen in Europa. En een realistische en democratische samenwerking. Mooi, dankjewel. Ja. Er moet even in etappes, denk ik. In etappes, graag. Want dat krijgen we niet in één keer. Ja, heel goed. Dankjewel voor het delen van jullie dromen. Barry. Ja, dan is het laatste woord toch even aan jou. Ik maak het voor jou ietsje kleiner. We hebben nu een stuk of 10, 15 mensen gehoord met een droom over de Europese Unie en Europa. Ik ben voor jou dan al even benieuwd. We zijn bezig geweest met een mooie naam. We hebben een prachtige lezing gehoord van Arend-Jan Boekenstein. Van harte dank daarvoor. En heel fijn dat jij er ook bij bent, Anna. Dat je live, vanuit Brussel wou ik willen zeggen, maar dat heb ik altijd al een keer willen zeggen, vooral dat was het denk ik. Maar dat je commentaar wilde geven en ook kon reageren. Maar dat alles samen zijn we aan het einde gekomen van deze eerste Charge-lezing. Ja. Volgend jaar met een nieuwe naam. Wordt vervolgd. Ja. Maar dan wil ik toch wel even van jou weten, als we dan toch dromen, want dat is ook een beetje een thema vandaag, hè? Droom of daad, dromen van Europa. Wat is dan, als je echt even ongelimiteerd mag dromen, wat zou jij dan echt willen voor de Charge-lezing? Wat zou je willen waar het in uitgroeit, zeg maar? Misschien wel over 10 jaar of... Ja, dan zou ik willen dat zo. Nou ja, nee, ga ik eerst naar volgend jaar. Zou ik willen dat jullie allemaal weer komen om verder te praten. Dat is mijn droom voor volgend jaar. Ja, en neem een vriend mee, +1, dat is helemaal leuk. Ja, precies. Ja. Nou ja, en ik ga hem toch iets anders antwoorden, even dwars. Ik wil dit ook heel erg als een startpunt zien voor dit platform van praten over Europa, maar ook over wetenschap. En ik zie het ook echt als onze rol als Charge voor Volt, om die dialoog te gaan. Ik ben onder de indruk van hoe lang het doorgaat, van mensen allemaal, hoeveel passie je voelt van mensen om erover te gaan praten. En daar ben ik echt heel erg blij mee. Dus ik droom dat we daar gewoon vooruitgang in vinden en dat het alleen maar een hele kleine eerste stap is van nog veel meer vandaag eigenlijk. Super, mooi. Berg van der Molen, mag ik een groot applaus? Dankjewel, Barry. En dank aan jullie allemaal voor jullie aanwezigheid, voor jullie komst, voor jullie vragen, voor jullie interesse. Ik zei het al, er is nog ruimte genoeg om te vragen zo dadelijk bij de borrel. Het drinken is trouwens, dat is wel goed om te weten, is de zelfservice. Dus je kunt even zelf gaan tappen. Dat is wel handig om te weten. Zoek elkaar op. Praat wat, eet wat, drink wat. Ga met elkaar alsjeblieft in gesprek, want daar is dit ook voor. Niet alleen om te luisteren en te delen in een plenaire zaal, maar ook om elkaar. We hadden het straks over lokale initiatieven, maar ook eventjes die verbinding, die menselijke verbinding die we soms lijken te vergeten, zeg maar, en soms een beetje in de algoritmes en de bubbels die er zijn, die lijken we soms te vergeten. Het is goed om op dit soort evenementen elkaar dan weer te vinden. Je was erbij. Nogmaals, ja, die wil ik toch eventjes helder hebben. We verwachten dat je er volgend jaar weer bij bent. Superleuk. Ik wil nogmaals een heel groot applaus voor onze sprekers van vandaag. Arend-Jan Boekenstein. Anna Strolenberg. Barry, uiteraard. Ja. En dank dat je aanwezig bent. Ik wil toch wel een speciaal woord. Welkom dat je erbij bent. Heel fijn dat je er ook bij was weer. Laurens Dassen natuurlijk. Ja. Voor degenen die je niet hebben gezien. Last but not least, we zijn gestart met een korte compilatie van Europa Dichterbij. Dat is de podcast van Charge. Er zijn nu 6 afleveringen van. Henry de Groot zit ergens in de zaal. Die zit in een van de afleveringen. Bekijk die, beluister die en volg die podcast als je nog niet genoeg kan krijgen eigenlijk van Europa. Voor nu wens ik jullie een hele fijne avond. Op naar de borrel. Dankjewel.